Sono Turgonda Kobai. Feliz noite aqui na Holanda. Feliz dia aí na Kosovo. Nós estamos dentro de estranho nós no programa aqui por Holanda, pero nós vamos dar Raymond Knops contestando a pergunta die het dossier de Koninkrijk Ajeding. Eerste Kamer naar Den Haag. Sono ma comprender wat ik no tengo sonido manera me está. Permitime assim algum cambio um rato assim aqui. De bico tá voor de outra machine outra ave. Realmente vai por baixo me põe esse sonido wat ik sigo bastante. The boss from 418. What happened to 413's boss? I just Dat is ook de reden dat de Tweede Kamer een motie van raak heeft aangenomen, waarin ze gezegd hebben om daar nog eens naar te kijken. Die verantwoordelijkheden binnen het Koninkrijk en het statuut onder de loep te nemen. Nou, daarvoor heb ik de medewerking nodig van de andere 3 landen uiteraard. Dus ik heb ook de andere landen gevraagd om daar aan mee te werken. Dat heeft tot positieve reacties geleid. Dat had ik ook niet meteen een reactie op, maar de politieke dynamiek in landen veroorzaakt soms dat het wat langer duurt. In ieder geval, ik hoop dat we met dat traject snel kunnen starten. U kunt zich voorstellen dat we op dit moment vooral de brand aan het blussen zijn. We zijn nu met het COHO bezig, we zijn met de landenpakketten bezig, we zijn met Aruba nog met
dat ik daar nu op dit moment, gegeven die achtergrond van de dialooggroep, een positief oordeel over zou moeten geven. De heer Recour? Voorzitter, ik ken de opdracht van de dialooggroep niet. Ik kan me zo voorstellen dat de vraag van mijn fractie daar niet toe behoort. Maar goed, ik snap ook wel de positie van de staatssecretaris. En het kan een opstapje zijn. Achtergrond van mijn vraag is vooral dat gesprek aan te gaan. Want het is echt een rol van de Kamer. Laat ik het op mezelf betrekken. Ik ben anders gaan denken over het koloniaal hoe we erin staan. En bij mezelf nagegaan, wat neem ik er nou van mee? En ik denk dat dat een proces is. Ik sta niet alleen, ik ben kind van mijn tijd. Dat dit het proces is van deze tijd. Dus ik vraag de staatssecretaris in ieder geval waar die dat tegenkomt. Om dat niet aan het gesprek te stimuleren. Zeker, maar dat laatste, dat mag u van mij verwachten. En weet u, ik zei aan het begin van mijn inleiding dat ik blanco of neutraal eigenlijk in het Koninkrijksdossier gestapt ben, zonder enig vooroordeel of vooringenomenheid of wat dan ook. Achteraf beschouw ik het als een cadeau dat ik dit mocht doen. En toen ik het kreeg had ik geen idee van wat zou het inhouden. En ik ben erin gedoken en ik heb vooral met heel veel mensen gesproken en mensen leren kennen op 8000 kilometer verder, die vanuit een totaal andere historie redeneren soms. En wat mij opvalt als je het gesprek aangaat, als je vanuit respect ook met elkaar daarover spreekt, dat heel veel bespreekbaar is. Dus de vraag is, maar goed, misschien loop ik al vooruit op uw onderzoeksvragen en op de antwoorden die daaruit moeten komen, of het echt het probleem is dat we elkaar niet begrijpen, of dat het soms ook om politieke redenen dit onderwerp wordt ingezet. En in de contacten die ik heb met, counterparts klinkt zo negatief, want ik beschouw ze niet als counterparts, maar er zijn mensen bij die beschouw ik inmiddels als vrienden, die ik de afgelopen jaren vanuit hun verantwoordelijkheid heb bezig gezien om zeg maar, de eilanden verder te ontwikkelen, heb ik heel open gesprekken hierover gehad. En die zijn verrijkend, want ook ik ben achter dingen gekomen die ik nog niet kende van daarvoor. Maar ik heb het nooit als een hindernis of een sta in de weg of een belemmering, zoals u zei, ervaren in de contacten. Ik heb wel gezien dat soms mensen die je niet kennen bijvoorbeeld dit punt opwerpen. Maar de mensen waar je de gesprekken mee hebt, die je ook persoonlijk leert kennen en waar je op een gegeven moment ziet van wat is onze gemeenschappelijke drijfveer, daar speelt het veel minder. Dus het is onbekend maakt onbemind ook in deze, zou ik bijna willen zeggen. Maar dat is slechts mijn persoonlijke ervaring. Ja, nou ja, maar juist om te kunnen inschatten of die verwijten die soms komen terecht of onterecht zijn, en soms denk ik ook dat is volkomen onterecht, maar juist om dat te kunnen inschatten, moet je er dieper in duiken. Maar goed, ik heb gezegd, wacht even af. Dan wel de vervolgvraag, weet u wanneer die, hoe heet die groep ook alweer, dat ben ik nu even vergeten. Adviescollege Dialooggroep Slavernijverleden. Kijk, wanneer die dan met een rapport komen? Dat ga ik even doen, ja. Dan krijgt u een tweede termijn een antwoord op. Die is ingesteld onder verantwoordelijkheid van de minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Dus ik ga het even na. Dan een aantal vragen over de situatie met de rechtsstaat, vluchtelingen, asielprocedures, detentiefaciliteiten van de heren Rozenmuller, Dietrich en Van der Burg. In essentie komt het erop neer, en dat heb ik ook in talrijke Kamervragen beantwoord, dat het landsaangelegenheden zijn. Ik heb zojuist al in de eerste deel van mijn betoog gezegd dat heel vaak ook terugslaat op het Koninkrijk. Een soort redres van als de landen zelf niet in staat zijn, dan wordt Nederland, ook als onderdeel van het Koninkrijk, daarop aangesproken. En dat heeft er ook geresulteerd dat wij in het kader van die situatie die in 2019 best wel imminent was, toen in Venezuela allerlei dingen gebeuren en de druk enorm werd, dat we gezegd hebben, wij moeten hier bijspringen. Wij moeten als Nederland hier bijspringen. En er is toen een bedrag bij voorjaarsnota 2019 van bijna 24 miljoen euro vrijgemaakt om in te zetten voor een aantal elementen. Allereerst voor versterking van de maritieme grenzen. Daar zaten links en rechts nog wel behoorlijk wat gaten in, waardoor je ziet dat mensen onterecht de kust bereiken en niet vroegtijdig gesignaleerd worden of illegaal aan land komen met alle problematieken van dien. 2, is er geïnvesteerd in de vreemdelingenketen en in de vreemdelingenbewaring. Op Curaçao heel in bijzonder, maar ook op Aruba. En wat we daarmee gedaan hebben is zowel aan de hardwarekant zeg maar, faciliteiten mee financieren, maar ook aan de kenniskant het doorlichten met de deskundigen vanuit Nederland van zitten de procedures goed in elkaar, zijn ze EVRM-proof kunnen wij met recht zeggen dat de procedures zodanig zijn ingericht dat als mensen zich melden dat ze een correcte behandeling krijgen.
En dan gaat het ook bijvoorbeeld heel simpel over dingen als wat voor verhoortechnieken pas je toe, de beslistechnieken, hoe worden mensen getraind die daarmee te maken hebben. En dat is denk ik heel belangrijk, omdat wij erachter kwamen, trouwens de landen zelf ook, dat er eigenlijk heel weinig kennis was op dat gebied. Dat men niet op voorhand daar goede procedures voor had ingericht. Ook omdat men er eigenlijk niet mee te maken had. Dan wel, zoals ik juist zei, dat in de jaren daarvoor, toen de situatie in Venezuela nog niet zo nijpend was, dat mensen gewoon, ja, allemaal familierelaties, die reizen gewoon over en weer en komen gewoon werken op de eilanden. En dat is ook een van de punten die we in de landspakketten nu benoemd hebben. Van als je serieus streeft naar een arbeidsmarkt met sociale zekerheid, met een pakket, een soort van vangnet, dan moet je ook dit benoemen. Dan kun je niet aan de ene kant, als de zon schijnt, gebruik maken van goedkope migranten. En als het dan een keer regent, zeggen ja, maar die kennen we niet, die krijgen geen hulp. Dan moet je ook nadenken over hoe je als overheid dat inregelt. Dus wij steunen waar dat kan. Overigens in goed overleg met de landen. Daar hebben we toen goede afspraken over gemaakt. Die waren er ook heel blij mee. Maar het is wel zo dat de landen in eerste instantie aanspreekbaar zijn en ook verantwoordelijk zijn voor die procedures, voor de toepassing daarvan, voor de juiste toepassing. En dat Nederland in tweede instantie kan bijspringen, mocht dat nodig zijn. De heer Rozenmuller. Voorzitter, dank u wel. Een aantal collega's kunnen zich denk ik nog goed herinneren de gesprekken die wij daar hadden bij de Koraalspechtgevangenis, waar die barakken stonden en die mensen die daar lang zaten. Dus dat zijn beelden die gaan niet van het netvlies af. U bent er vast zelf ook geweest. Een van die elementen is dat Curaçao geen ondertekenaar is van het VN-vluchtelingenverdrag. Vindt Nederland nu dat het land Curaçao er goed aan zou doen dat te heroverwegen en zich wel aan te sluiten bij dat verdrag? Staatssecretaris. Het belangrijkste is, ja, dat is een Maar vraag. gewoon met ja of nee? Ja, nee, maar kijk, toch even een stap terug, zeg in de richting, ja, dat is mooi. In de richting van de heer Rozenmuller. Het is een taak van de landen zelf om dit ordentelijk in te regelen. En of je dat verdrag nu wel of niet ondertekent, wat voor mij van belang is dat je je houdt aan de richtlijnen die ook voor Nederland gelden. En dat is wat we nu proberen te doen. Dus die handtekening alleen, ik snap wel dat het heel belangrijk is, maar het gaat erom, heb je de juiste procedures ingeregeld. En het is echt aan het land Curaçao om dat te doen. Overigens in het AIV-advies worden daar ook wel een aantal dingen over gezegd, van zeg maar hoe internationale verdragen, hoe die geïmplementeerd worden in verschillende landen. Daar worden nogal wat opmerkingen over gemaakt, dus dat kan ook beter. Alleen omdat in deze fase, in de situatie waarin we nu verkeren, aan Curaçao als voorbeeld te vragen, lijkt mij niet zo gepast. Ik vind het veel belangrijker dat die praktische invulling daarvan, dat die proef is, dat die EVRM-proef is. En dat waar daar tekorten zijn, dat die gesignaleerd worden, dat ook tegen opgetreden wordt, dat er naar gehandeld wordt. En in alle vragen die ik daarover beantwoord heb, want de Kamerleden hebben ook contacten en komen mensen tegen en mensenrechtenorganisaties doen meldingen. Dat kan ik niet anders, omdat wij ook geen bevoegdheid hebben daar ter plekke om iets van doorzettingsmacht te kunnen zeggen, u doet het niet goed. Dit moet op basis van vrijwilligheid van de landen. En wij vinden het een heel belangrijk onderwerp. Ik heb dat regelmatig aan de orde gehad in de gesprekken met de minister-presidenten. Maar wij hebben gezegd, het is aan de landen, wij willen de landen helpen, wij stellen middelen ter beschikking. Zij moeten compliant zijn of handelen in lijn met deze verdragen. De heer Rozenmuller. Ja, dat is toch best een lang antwoord, maar ik kan me heel goed voorstellen dat je toch net een iets minder formele benadering kiest dan de benadering die u kiest. Want ik denk dat Nederland, het land Nederland, vindt dat het goed is als zoveel mogelijk landen zijn aangesloten bij het VN-vluchtelingenverdrag. Waarom zou je dan de vraag of Curaçao dat zou moeten zijn als land in ons koninkrijk niet gewoon bevestigend beantwoorden? Staatssecretaris. Ja, omdat we net zojuist een hele discussie hadden over autonomie en wat wel en niet voor of namens de landen gezegd zou kunnen worden. Ik vind dat op die punten waar het aan de landen is, ook gewoon op basis van het statuut en waar zij zich toe verhouden, dat zij ook die verantwoordelijkheid moeten pakken. En ik ben het niet oneens met de heer Rozenmuller dat het goed zou zijn als, maar ik vind het niet aan mij in mijn positie om daar nu een oordeel over te geven, om tegen Curaçao te zeggen wat ze wel of niet moeten doen. Wat voor Nederland van belang is dat die procedures goed ingeregeld zijn. En we komen nog te spreken over het AIV-advies. We hebben er ook al afspraken over gemaakt, want er zijn meer verdragen zeg maar, die nog ergens in een la liggen. Dus het lijkt mij sowieso een goed punt om ook met de landen verder op te pakken. Maar ik zei al, in deze situatie waarin we nu verkeren, waarin we feitelijk nog midden in een crisis zitten, lijkt me het niet het meest prioritaire onderwerp op dit moment. Ik vind het belangrijk dat we kunnen zeggen binnen het Koninkrijk dat we op een ordentelijke wijze en een humane wijze omgaan met mensen die asiel zoeken,
die zeggen dat ze asiel aanvragen. En een scheiding maken tussen mensen die om migratiedoeleinden naar het Koninkrijk komen en mensen die echt recht hebben op bescherming. En volgens mij is dat waar het op dit moment nu om zou moeten gaan. En ik wil best dit een keer opbrengen in de contacten met de landen. Maar dat moeten we dan ook in het proces doen van het AIV-rapport. Want er zijn meer zaken waar dit voor zou kunnen gelden. Heer Roosmuller, Nou, derde. ik denk dat we dan in de derde ronde van dit interruptiedebatje komen. Want als u dat ons zou willen toezeggen, graag. En dat dingt niet af op de autonomie van de landen, maar dat is eigenlijk gewoon het verkeer tussen landen in het Koninkrijk, zoals dat in de Europese Unie ook gebeurt, waarin je dingen van elkaar vraagt, zonder dat je die vraag gelijk interpreteert als zijnde een interventie in de autonomie van een land in de EU, of in dit geval een land in ons eigen Koninkrijk. En de slotvraag zou dan zijn: kunt u wel garanderen, volgens mij doet u dat eigenlijk de wijze waarop we dan met vluchtelingen omgaan, dat die dus wel EVRM-proof is? Want dat is natuurlijk uiteindelijk waar het om gaat. Als u mij nu vraagt of ik dat kan garanderen, dan veronderstelt dat ik ook daarvoor de verantwoordelijkheid zou dragen of zou kunnen dragen. Dat kan ik niet, want het is een verantwoordelijkheid van het land. Maar ik kan wel zeggen dat wij er alles aan doen, ook met onze mensen, om ervoor te zorgen dat die procedures daar goed worden ingericht. Maar we moeten heel precies zijn over waar die verantwoordelijkheden liggen. Dus op het moment dat u mij vraagt, dat de heer Roosmuller mij vraagt om garanties uit te spreken, dan veronderstelt dat ik daar een bevoegdheid in zou hebben. En dat heb ik niet. Wat wel zo is in het kader van de waarborgfunctie uiteraard altijd ultimo het Koninkrijk aanspreekbaar is in het geval dat er geen redres mogelijk is. Heer Roosmuller, tot slot. Daar heeft u helemaal gelijk in, voorzitter. Want de staatssecretaris heeft er ook gelijk met betrekking tot de verantwoordelijkheidsverdeling. Maar dan maken we het even af en dan zeggen we dat u zich inspant om het autonome land Curaçao zoveel mogelijk aan te spreken opdat het inderdaad EVRM-proof is. Staatssecretaris. Dat lijkt me een aardige samenvatting van wat we overigens ook al doen in de contacten met de landen. En ik zou het dus iets willen verbreden, omdat ik op basis van het AIV-rapport een aantal verdragen zijn waar deze discussie over gevoerd zou moeten worden. Juist omdat het hele Koninkrijk raakt. Het is ook in Nederlands belang om dit soort onderwerpen te adresseren en ook de landen daar waar nodig aan te sporen, aan te spreken op het feit dat men onderdeel van het Koninkrijk is met alle rechten en plichten die daarbij horen. Oké, dan even kijken hoor. Ja, de vraag van de heer Ravel was dat, maar die is eigenlijk al een beetje beantwoord van de interparlementaire contacten. Zijn heel belangrijk in het Koninkrijk. Ik denk juist in moeilijke tijden is het ook goed dat op meerdere niveaus die contacten er zijn. Die zijn soms intensief en nu met het digitaal vergaderen op een andere manier ingericht, maar daardoor niet minder intensief, heb ik begrepen. Wij doen dat op het niveau van regeringen, maar het is heel belangrijk dat de parlementen onderling ook die contacten hebben. En als ik in de landen ben, dan heb ik regelmatig contact met parlementariërs. Ja, de vraag van de heer Van den Burg op Curaçao. Hè, wat gaat er op Curaçao nu gebeuren? Ja, dat is even onduidelijk op dit moment. De grootste overwinnaar, de MFK en haar politieke leider, die is even bij ontstentenis afwezig. Dus wij hebben contact met de onderhandelingsdelegatie van MFK en PNP. Die zijn op dit moment bezig met een regeerakkoord. En daarin worden niet alleen de plannen voor de komende jaren ontvouwd, maar ook wordt een kabinet geformeerd. Op welke termijn dat gaat spelen, weet ik niet. Maar ik heb op dit moment zowel contacten met de regering Ruggenaat als met de inkomende minister-president en ministers. Eerste contacten heeft vorige week uitvoerig plaatsgevonden. Ik moet zeggen dat was een goed gesprek. Laat ik het daar maar bij houden. En dat was voor beide kanten ook positief in de zin dat de intentie werd uitgesproken om de relatie tussen beide landen goed te houden. En dat zal zeker met de uitlatingen die in de campagne gedaan zijn, zal dat best nog wel een uitdaging worden. Maar ik ben een optimistisch mens, dus ik ga ervan uit dat we ook met de nieuwe regering van Curaçao tot goede zaken kunnen komen. Maar nogmaals ook hier in het belang van de mensen op Curaçao zelf. De leden Gerkens en Omen die vroegen naar de rol van Nederland bij het versterken van de democratische rechtsstaat, ook in relatie tot het landspakket.
Dus hoe kunnen we ervoor zorgen dat die rechtsstaat ook in die autonome landen op een goede manier wordt ingevuld? En ik denk zelfs dat een goede rechtsstaat, een goed functionerende rechtsstaat, randvoorwaardelijk is voor het zijn van een autonoom land. Die landspakketten die omvatten een bedrag wat structureel oploopt tot 45 miljoen euro voor de 3 landen, voor de versterking van de rechtsstaat. Daar wordt onder andere een flinke impuls gegeven aan de gezamenlijke aanpak van ondermijning en de grensoverschrijdende criminaliteit binnen het Koninkrijk, want in dat gebied gebeurt natuurlijk ontzettend veel. En een voorbeeld daarvan is het nieuwe protocol ter versterking van het grenstoezicht dat op 4 februari door de 4 landen binnen het Koninkrijk is ondertekend en wat de basis vormt voor betere en versterkte samenwerking in die hele keten. Dan, de heer Dietrich heeft een vraag gesteld over de geschillenregeling. Dat had ik wel met de voorzitter van de commissie Corel besproken, maar ik denk dat dat nog niet helemaal u bereikt heeft, maar dan kan ik het hier alsnog doen. De bedoeling is dat u uiterlijk vrijdag, aanstaande vrijdag, ja, de memorie van antwoord kunt ontvangen. Dus 1 kleine maar, en dat is dat ik nu op dit moment met de landen in gesprek ben, want die moeten ook daarop meekijken en reageren. Dus mocht daar ergens een king in de kamer komen, dan wordt het later, maar ik denk dat het gaat lukken om het vrijdag aan u te sturen. Dan de heer Beukering. Die had het over 5D. Ik ken alleen de 3D-benadering, maar de 5D is ook wel, dat zijn 2 dimensies extra. En die spraken me wel aan allemaal, moet ik zeggen. Dromen, denken, durven, doen en doorzetten. Waarbij hij zegt realisme en levensvatbaarheid is van belang. Dat is bij uitstek een hele pragmatische aanpak. En volgens mij werkt dat ook altijd als je het over de problemen hebt waar we nu over spreken. Uiteindelijk gaat het om resultaten voor mensen. En hoe krijg je binnen beperkte tijd met beperkte middelen toch zoveel mogelijk effect. Hij pleitte voor de inzet van een Joint Venture Agreement Fund, of de inzet daarvan ja, gericht op de eiland van het Koninkrijk, en vroeg om mijn zienswijze. Nou, die hervormingen die moeten plaatsvinden, dat zijn niet alleen maar hervormingen die de landen zelf moeten doorvoeren, dat gaat ook vergezeld van een pakket aan investeringen. Dat is per land verschillend, zowel in omvang, daar is nog wel een gemene delen van te maken, maar in ieder geval de bestemming is per land anders en dat heeft ook te maken met de grootste noden in de verschillende landen. Dus de landen zijn primair aan zet om ook zeg maar, die overheidsfinanciën op orde te krijgen, om daarmee ook investeringen in de publieke voorzieningen mogelijk te maken. En door bezuinigingen door te voeren op plekken waar dat kan, kun je middelen vrijmaken voor nieuwe investeringen. Dat heeft Nederland zelf gedaan, dat zullen de landen ook moeten doen. Daarnaast is het mogelijk om, en ook denk wel noodzakelijk, en dat is ook een van de doelstellingen van de COHO waar we nog over te spreken komen, om ook investeringen mogelijk te maken en de toegang van privaat kapitaal, private investeringen tot de landen mogelijk te maken. De middelen zijn, zeg ik, wel beperkt om vanuit de Nederlandse begroting, zeg maar, die daaraan toegevoegd worden. Nou, dan praten we toch nog per land over gemiddeld zo'n 40 miljoen als aanzet, maar dat zijn, ja, afgezet tegen de omvang is dat veel geld, maar dat zijn natuurlijk niet hele grote bedragen. Het nieuw opgerichte InvestNL, de Nederlandse InvestNL, is alleen gericht op investeringen in Nederland, maar ook Caribisch Nederland, maar heeft niet de mogelijkheid om op de landen investeringen te doen. Wel zou dat kunnen bij die joint venture agreements, zoals bijvoorbeeld Invest International. Daar lijken goede kansen. En Invest International kan Nederlandse bedrijven ondersteunen om te investeren bijvoorbeeld in opkomende markten in het buitenland. En dat kan dan ook in de Caribische landen. En daar zijn we op dit moment mee in gesprek. Er zijn verkennende gesprekken vinden daar plaats. En wat hier weer van belang is, en dat kan van de landen een groot voordeel zijn, op het moment dat je de koninkrijksentiteit kunt aanspreken. En dat zie je nu ook door de manier waarop de landen via Nederland goedkope leningen kunnen krijgen. Dan zie je weer ook hier een meerwaarde van het koninkrijk. Omdat Nederland ook daar dan partner in is en daarmee feitelijk een soort portaal biedt voor dit fund om ook op de landen zaken te doen. Dat zal ook afhangen van, is er sprake van stabiel bestuur op de landen? Is het überhaupt interessant om daar te investeren? Wat zijn de perspectieven? Is men bereid om transities door te maken rondom duurzaamheid? Daar kan ik nu niets over zeggen, maar wel dat we daarover in gesprek zijn met dit fund. En ik kan me zo ook maar voorstellen dat de heer Beukering dan wil weten hoe die gesprekken lopen en dat hij daarover geïnformeerd wil worden. Maar als dat het geval is, dan ben ik daar graag toe bereid. Voorzitter, daarmee ben ik gekomen aan het einde van mijn beantwoording van de aan mij gestelde vragen. Dank u wel, staatssecretaris. Thans komen we bij de tweede termijn van de kant van de Kamer. Ik geef het woord aan de heer Rozenmuller namens de fractie van GroenLinks.
Voorzitter, dank u wel. Voorzitter, ook voor een goed debat geldt, it takes two to tango. En daarmee wil ik eigenlijk indirect, maar ook wel expliciet, staatssecretaris een compliment maken. Ik denk dat de beantwoording helder was, prettig, duidelijk. En dat het ook hier en daar aanleiding gaf voor een paar verduidelijkende vragen en interrupties en ook toezeggingen van zijn kant. En dat wordt in ieder geval door onze fractie gewaardeerd. 2 soorten opmerkingen. Eén reflectie, dus het ging voor een deel natuurlijk ook terugkijkend op de ambtsperiode van de staatssecretaris. En nog een tweede opmerking straks over vooruitkijken. Zullen we dat allemaal heel kort doen. In reflectieve zin zei de staatssecretaris, ja, je moet het samen doen. Dat is uit ons hart gegrepen, je moet het inderdaad samen doen. De vraag is, ik denk dat dat heel vaak gelukt is en niet altijd even duidelijk gelukt is of duidelijk overgekomen is. Laat ik het dan diplomatiek zo in de avond zo zeggen. Dat ging onder andere over de uitspraken van de staatssecretaris, over die autonomie. Hij heeft dat toegelicht, dan begrijp ik het beter. Dat ging ook over datgene wat hij zei met betrekking tot het sturen van die voedselpakketten, et cetera. Je wilt dat niet, dat het nodig is, maar ja. En dan kom je toch wel in de sfeer van, ja, kijk uit, want woorden wegen natuurlijk. U doet dit 3,5 jaar, maar wel met veel passie, zie ik. Maar goed, dus hoe je je uitspraken doet, en zeker als de winstpersoon van Nederland, het luistert allemaal buitengewoon nauw. Dat geldt ook over die onderhandelingen met betrekking tot die landspakketten. Die landspakketten zijn hartstikke goed. Nou, we komen er in het kader van de COHO nog wel over te spreken. Maar daar zit toch ook iets wat nou ja, wellicht voor verbetering vatbaar is. Dat is allemaal terugkijkend. Ik heb genoteerd datgene wat we net recent gewisseld hebben met betrekking tot het vluchtelingenvraagstuk en het verdrag en EVRM en alles wat wat we op dat terrein gewisseld hebben. Dus prima. Er is op dit terrein eigenlijk in de reflectie nog 1 element en ja, daar zou ik eigenlijk misschien moet je dat wel bijna in een informele sfeer doen, dat weet ik niet zo goed. Maar dat gaat over die 3 verkiezingen die we nu net achter de rug hebben. Met de beste intenties van de staatssecretaris. Nogmaals, geen enkele twijfel daarover. Zie je dat er, en ook geen enkele discussie natuurlijk over het democratisch recht, et cetera. Dus allemaal dat. Maar dan is er dus uiteindelijk toch een regering op Sint Maarten waar u lastig. Nou, over Stesia hebben we het gehad. En over Curaçao hebben we het eigenlijk ook gehad. En de vraag is, als je wilt, en dat wil de staatssecretaris ook, dat je alle constructieve krachten weet te verenigen in het Koninkrijk om uiteindelijk dat te bereiken wat de bevolking van die landen nodig hebben. En ja, dan vraagt dat nog beter doordenken over hoe je dat doet. En ik zeg dat ook omdat we het 1 keer hebben laten lopen. De staatssecretaris weet dat van mij. In de jaren 90 hebben we het toenmalig Miguel Poirier, de toenmalige minister-president van de Nederlandse Antillen, laten barsten. Mevrouw Oomen. Ja, nog een keer. Is toch? Oké. Met u goed vinden. De heer Rozenmuller reflecteert hier op de democratie in de landen van het Koninkrijk. En in feite op de keuzes die daar gemaakt worden. En ik zou mij daar absoluut verre van willen houden. Heer Rozenmuller. Nou, ik denk dat u dat in de huiskamer ook doet. En daarom doe ik het hier ook. Omdat die uitslag van die verkiezingen, die stel ik helemaal niet ter discussie. Maar ik plaats het in het contact zoals het tussen de landen van het Koninkrijk is. En daar heb ik met de staatssecretaris op van Stesia. En ik heb het delicate van dit proces geprobeerd te beschrijven. En ik respecteer zeer de uitspraak van de bevolking. Dat zult u van mij ook verwachten en dat moet u ook van mij verwachten. En desalniettemin vind ik ook dat we hier in alle transparantie en openheid dit soort dilemma's of vraagstukken, want ik vind ze ingewikkeld, ik ben daar niet uit, maar ik vind wel dat we het hier op een bepaalde manier ook zouden moeten kunnen benoemen. Mevrouw Oomen. Ja, voorzitter, je hebt als parlementariër en ook als senator heb je een bepaalde verantwoordelijkheid. En in die verantwoordelijkheid moet je het dus niet, en kun je het wellicht in de huiskamer, maar niet in de Senaat hebben over de wijze waarop in de landen gekozen is. Voorzitter, dat aan de kaak stellen, nou aan de kaak is misschien veel gevraagd, gezegd, daarop reageren, daarop reflecteren,
vind ik dat wij niet moeten doen. Maar voorzitter, er is tussen mevrouw Oomen en mij een groot misverstand. Want ik stel die democratie helemaal niet ter discussie. En wat we hier niks anders doen, dat is dat in zo'n groot moederland, in relatie tot veel kleinere landen, die relatie van invloed is op hoe mensen denken, doen, handelen en ook stemmen. Als wij ruzie hebben met Italië of met Spanje, dan heeft dat geen invloed op de verkiezingen in Italië of Spanje. Maar hier praten we over landen van 120.000, 160.000 en 30.000 mensen. En dat betekent dat de aard van het contact, overigens ook dan nog in één koninkrijk, anders is en van grotere invloed is op het denken, doen en handelen en misschien ook stemmen van mensen. En zij moeten vrij zijn voor wat zij stemmen. Dus het is geen stemadvies, het is ook niet een pleidooi om ons met z'n allen achter één partij te scharen. Mensen moeten het zelf weten. Mevrouw Oomen, derde. Voorzitter, één opmerking. Het is een oordeel over de wijze waarop in de landen gestemd is. En ik zou mij dat oordeel niet durven aanmatigen. In een huiskamer of we samen de trein naar huis pakken, maar zo niet. Nou, voorzitter, tot slot. Ik probeer alles te doen om weliswaar transparant, maar met de nodige voorzichtigheid onder erkenning van alle democratische spelregels die er zijn. Ik meeneem na al die jaren. En dat kleurt misschien een beetje op dit terrein mijn inbreng. En ik denk, ja, dat moeten we toch met elkaar proberen te voorkomen in een situatie waarin we nogmaals dikke streep onder de democratie in de 4 landen van ons koninkrijk ondubbelzinnig blijven erkennen en mensen vrijlaten in op welke partij zij stemmen. Heer Schalk. Nou, voorzitter, ik heb natuurlijk een gigantische achterstand, want ik ken die mensen niet persoonlijk. Maar ik begrijp heel goed dat u met ze zou spreken daar op het terras. Maar hier zitten we in de Senaat en hebben we eigenlijk een vraag. Heeft u een vraag? Die pak ik straks. Die hebben een vraag aan de staatssecretaris, of althans, de heer Roosmeuller heeft een vraag aan de staatssecretaris, die bij mij overkomt van hoe kunt u nou voorkomen dat deze mensen gekozen zijn? En dat vind ik ingewikkeld. Nou, De heer Roosmeuller daar nog even iets op kan reflecteren. De heer Roosmeuller. Om een mooi woord maar te gebruiken. Nou, ik ben eerlijk gezegd gewend om datgene wat ik, laten we zeggen, fatsoenlijkheidshalve op straat bespreek, ook vind te moeten kunnen bespreken hier in de Senaat. Misschien met iets andere woorden, want het zal misschien buiten net iets onzorgvuldiger zijn dan de zorgvuldigheid die u, dank daarvoor, mij toedicht hier in dit debat. Dus dat is hartstikke goed. En ik heb het ook gezien en gekwalificeerd als iets waar ik niet uit ben.
Ik weet niet precies hoe je daarmee om moet gaan, maar ik weet wel, het zou u sieren, denk ik, misschien mag ik dat zo zeggen, als het voor ons allemaal een beetje een dilemma is van hoe wil je nou dat je daarmee omgaat? Want je wilt die democratische processen in de landen natuurlijk allemaal recht doen en tegelijkertijd heb je allemaal een soort van second thoughts op het moment dat er een uitslag is en denk je, ja, dat wordt lastig voor Nederland. Maar niet zozeer alleen voor Nederland, want ons hart met z'n allen gaat natuurlijk uiteindelijk uit naar die bevolkingen. En ik heb natuurlijk ook, nee, laat ik dat niet zeggen. Nee, ik ken meer mensen over wie ik iets zou willen zeggen in relatie tot een overwinning van een partij in een van de landen waarvan ik denk dat het is misschien niet verstandig om dat nu te doen. De heer Schalk. Terwijl u alles zou kunnen zeggen, heeft u zojuist gezegd. Maar goed, Ja, maar je hoeft niet alles te je zeggen. hoeft niet alles te De heer zeggen. Nee. Schalk. Ik ga nog één poging wagen. Stel nou voor dat op basis van datgene wat de heer Rozenmuller heeft gezegd, de staatssecretaris zou zeggen van eigenlijk had ik die en die en die actie moeten doen, zodat er wat andere mensen gekozen werden. Dan kan ik me voorstellen dat wij met z'n allen zouden zeggen van ja, maar wacht even, daar moet hij zich niet mee bemoeien. Er moet wel een sfeer ontstaan en als u dat bedoelt, dan zijn we het eens. Er moet zo'n sfeer ontstaan in zo'n land en onder de bevolking, waardoor mensen gaan toegroeien naar een ander proces als een paar jaar geleden, want het was, als ik het heel hard mag zeggen, verziekt. En daar zoeken we denk ik met elkaar naar en misschien zijn we dan dichter bij elkaar genaderd. Ik denk dat we heel dicht bij elkaar zitten. Ik denk dat we het met elkaar eens zijn over alle formele kanten erin. Ik denk dat de staatssecretaris minder ruimte heeft als een parlementariër, omdat hij van regering tot regering opereert. En wij moeten dit ook kunnen bespreken met parlementariërs. Alle kritiek die wij hebben op parlementariërs, onze collega's, over datgene wat zij zeggen of doen of misschien nalaten, vind ik dat je in alle transparantie moet kunnen bespreken. En mijn les, onder andere in de koninkrijksrelaties, maar ook wel op andere terreinen, is dat naarmate je lastige vraagstukken transparant bespreekt, er A, waardering is voor het feit dat je het doet en B, je meer kunt zeggen. De heer Raven. Ja, voorzitter, ik begrijp de heer Rozenmuller zodanig dat hij zegt van nou, ik heb vertrouwen in de mensen die ik stemmen, maar ik vraag wat bijzondere aandacht voor de mensen die gekozen zijn. En daar hebben we ervaringen mee gehad. Is het nou zo dat u eigenlijk wil zeggen dat er een soort van verscherpt toezicht sprake zou kunnen zijn? De heer Rozenmuller. Nee, dat wilde ik niet zeggen. De heer Raven. En op grond waarom wil u dat niet zeggen? Want een paar jaar geleden was dat namelijk de reden om in te grijpen. De heer Rozenmuller. Nee, dat was geen reden om in te grijpen. De belangrijkste reden waarom bestuurlijk ingegrepen is, meest heftig was toch Stesia. Even de kleine dingen bij Curaçao daar gelaten van de laatste periode. Maar Stesia was toch echt wel, dat had echt impact. Dat was, laten we zeggen, ten principale was dat groot. En het had unanieme steun aan de overkant en hier. Dus dat hebben we met z'n allen gesteund. Dat was vlak voordat wij, in ieder geval wij, degene die de lichting hebben van 2019, hier aantraden. Dus niet. Nee, Meneer helemaal Raven, niet. tot slot. Maar daar zitten wel dus dezelfde mensen die gekozen zijn. Tot slot, meneer Rozenmuller. Ja, kijk, ik denk dat ik er nu verder, ik heb er alles over gezegd. Ik bedoel, wat mij betreft het punt en de aanleiding was, en dan ga ik verder en dan rond ik af, voorzitter, uiteraard. De aanleiding was dat ook de staatssecretaris die woorden samen zei en constructieve krachten. En dat is, en hoe je dat uiteindelijk weet te benutten voor een verbeterde relatie, dat is denk ik gewoon een spanningsveld en een uitdaging voor ons allen. Dan kijken wij vooruit. Hartstikke goed dat de staatssecretaris met alle inspanningen en ook trots die hij zelf uitspreekt, bijvoorbeeld op het terrein van armoede waar stapjes gezet zijn, maar dat hij er ook niet voor terugdeinst om te zeggen, daar hebben we nog flink wat te doen. Fijn dat hij zegt dat er ook in het kabinet mensen zijn die hem steunen, mevrouw Van Ark en anderen, maar dat hij ook zei, een integrale betrokkenheid, dat kan misschien nog wat sterker. Een slagje eroverheen, een tandje erbij, dat soort dingen heb ik genoteerd. Dat is buitengewoon prettig. Dat brengt ons tot het indienen van de volgende motie, die dus niks zegt over het beleid. Ik heb meerdere keren complimenteus gesproken over de staatssecretaris, maar dit gaat over de komende periode. De Kamer gehoord de beraadslagingen, overwegende dat de relaties binnen het Koninkrijk voor verbetering vatbaar zijn. Constaterende dat de nationale ombudsman in zijn rapport Oog voor Ouderen in Caribisch Nederland in november 2019 stelt, ik citeer,
Caribisch Nederland kan en mag voor Den Haag niet de ver van mijn bedshow blijven. Einde citaat. Constateren dat de vicepresident van de Raad van State in een voorgenomen lezing, ik zeg voorgenomen omdat die niet uitgesproken is vanwege een stroomstoring, de staatssecretaris weet dat, in november 2019 via een veelheid van wegen pleit voor, citaat, concrete en duurzame verbetering van de koninkrijksbanden, constaterende dat de Adviesraad Internationale Vraagstukken in haar advies van september 2020 over veiligheid en rechtsorde in het Caribisch gebied stelt dat de koninkrijksrelaties een hogere prioriteit dienen te krijgen in het kabinetsbeleid, van oordeel dat zowel op het brede terrein van de veiligheid als op sociaal, economisch en financieel terrein de bevolking in het Caribisch deel van het Koninkrijk gebaat zijn bij intensivering van de onderlinge relaties, spreekt uit dat het nieuwe kabinet een hogere prioriteit dient te geven aan de koninkrijksrelaties door op bovengenoemde terreinen de Nederlandse inzet te intensiveren om zo de banden concreet en duurzaam te versterken en gaat over tot de orde. Wordt de indiening van een motie van ondersteund? Dat is het geval. Dan maakt de motie deel uit van de beraadslaging onder 35570, Romeinse 4 letter L van Leonard. Voorzitter, laatste opmerking. Wij zien natuurlijk de staatssecretaris heel snel en graag terug als het gaat om de geschillenregeling. En wij hopen, maar ik weet niet of u daar iets over kunt zeggen, of wij ook nog de Rijkswet COHO met deze staatssecretaris zouden kunnen behandelen. Wij zouden er naar uitkijken, want dit debat sterkt ons daartoe en vraagt eigenlijk om meer. Ik vond het prettig. Dank u wel. Dank u wel, meneer Rozenmuller. Dan is het woord aan mevrouw Gerkens namens de fractie van de SP. Wel, voorzitter. En ik moet zeggen, voorzitter, ik heb mooie woorden gehoord van de staatssecretaris. De inzet voor het verhogen van het minimumloon, huisvesting beter verdelen, het beter verdelen van welvaart. Het is goed om te horen dat we hier hetzelfde in staan. Het is ook lastig dat we nu dit gesprek hebben met een demissionaire staatssecretaris, want ik had graag de vraag gesteld, hoe nu verder? Er zijn stappen gezet in uw kabinetsperiode, maar om met de woorden van de staatssecretaris te spreken, het is wel nu doorpakken. Hoe zouden we dat dan kunnen gaan borgen? Een koel hoofd en een warm hart, dat is inderdaad ook iets wat ik terugzie en dat doet mij goed. En ik hoop dat uw opvolger dit met dezelfde inzet zal doen. Ik ben blij te horen dat de staatssecretaris aan Aruba zelf heeft gevraagd om te komen met voorstellen voor de bezuinigingen van die gezondheidszorg. Maar mijn vraag was of de staatssecretaris vindt dat de lasten evenredig zijn verdeeld en of de publieke sector overeind blijft door deze hervormingen. Graag daar nog een reactie op. Samen, voorzitter, blijft hier toch het kenwoord. En alhoewel ik zie dat de staatssecretaris dat ook als uitgangspunt heeft, we zien wel dat de verhoudingen af en toe op scherp staan. En natuurlijk is dat ook onderdeel van het spel, maar een klacht bij de VN staat niet zo heel mooi. En boos dan het geld stil willen leggen, dat is misschien niet de meest relatiebevorderende beslissing, zou ik maar zo zeggen. En ik mis in de beantwoording ook hoe de staatssecretaris kijkt tegen het idee om samen met de bewoners invulling te gaan geven aan de taak- en rolverdeling in het Koninkrijk. Ik verwees hierbij naar de moties De Graaf, Van Raak en Van Raak. En misschien heb ik het gemist, maar volgens mij heb ik daar geen reactie op gehad. Ik besef terdege dat de staatssecretaris demissionair is, maar in een al dan niet overdrachtdossier, want we weten natuurlijk niet hoe de toekomst eruit ziet, kan de staatssecretaris daar natuurlijk een richtlijn in over meegeven. En ik heb daarom ook de motie van de heer Rozenmuller gesteund. Voorzitter, ik ben ook blij met de inspanningen ten aanzien van de vluchtelingen uit Venezuela en ook de verduurzaming die ik was vergeten te noemen in mijn termijn, maar gelukkig de heer Dietrich heeft dat aangestipt. Voorzitter, ik heb veel internationale contacten en ik begin die altijd met de zin, excuse me, I'm Dutch, so I'm very direct. Dat zorgt niet alleen voor een ontspannen moment, maar het creëert ook begrip voor het gesprek wat dan volgt. Tegelijkertijd ontslaat deze waarschuwing mij niet van de verplichting om oog te blijven houden voor het proces wat zich vervolgens afspeelt. De staatssecretaris heeft niet geschuwd direct en stevig te handelen wanneer het nodig was. En het was ook nodig en goed. En inderdaad, dat heeft ook waardering gewekt. Maar of die oog voor de omgeving er altijd is geweest, dat is nog iets volgens mij waar winst te behalen valt. En daarmee ben ik blij met de toezegging om nu te kijken wat er ten grondslag ligt aan de uitslag van de verkiezingen in de gemeentes en de landen. En met name of de samenwerking met mensen waar het om gaat, de bewoners, of die voldoende is.
Het blijft jammer dat we dit debat niet een jaar geleden konden voeren, want dan hadden we meer richting kunnen geven aan die huidige verhouding. Aan de andere kant zie ik veel eensgezindheid in deze Kamer en ik heb er goede hoop op dat wij ook samen dit proces nauw zullen blijven volgen. Dank u wel, mevrouw Gerkens. Dan wordt een heer Beukering namens de fractie Nanninga. Dank u wel, voorzitter. Veel dank aan de staatssecretaris. Duidelijke antwoorden, veel bevlogenheid. Inderdaad, het koele hoofd en het warme hart, dat sprak aan. Heel goed. Ook goed te horen dat wij zo reëel zijn dat wij Caribische oplossingen voor Caribische problemen onderkennen. Dat is belangrijk. Ieder het zijne. Ieder zijn eigen rol. Wij begrijpen ook vanuit mijn fractie dat er af en toe onvrede is. We hebben het zelf ook gezien. Ik heb het zelf meegemaakt in Sint Maarten. Dat er vooral de start van de wederopbouw en het herstel na Irma wel erg traag en soms erg langzaam en veel onnodige bureaucratie vereiste van met name de Wereldbank. Blij te horen dat de staatssecretaris daarop heeft gestuurd en extra experts heeft gestuurd om met name ook de projecten en de programma's van start te krijgen en ook het vliegveld, bijvoorbeeld de luchthaven, weer helemaal operationeel te krijgen. Dat is goed. Ik heb nog een korte vraag, voorzitter, aan de staatssecretaris. Hoe staat het met de integriteitskamer? Daar hebben we helemaal niet over gehad vandaag, maar toch een heel belangrijk instrument. En toch graag even nog in de tweede termijn daar een antwoord op. Blij dat het model van de 5D, dromen, denken, durven, doen en doorzetten, vooral dat doorzetten, dat is geland. Ook blij dat er niet in beperkingen wordt gedacht en dat er nu vanuit de fondsen ook wordt gekeken naar de eilanden. En blij met de toezegging dat we daarvan op de hoogte worden gebracht. Dank u wel. Dan kan meneer Beukering dan het woord aan de heer Recour namens de fractie van de Partij van de Arbeid. Staf van de staatssecretaris voor dit debat. Ik heb namens mijn fractie ingezoomd op twee punten die onderliggend zijn aan heel veel feitelijke problemen op de eilanden en de landen. En dat was de structuur en de samenwerking. Beide punten zijn niet van vandaag op morgen op te lossen, maar zijn wel fundamenteel om grotere stappen te maken dan we nu doen. Op beide heb ik dan ook niet toezeggingen gekregen die het morgen beter maken, maar wel in ieder geval inzicht gekregen dat er stappen op worden genomen. Dat geldt voor de structuur. Staatssecretaris heeft uitgelegd wat hij doet ten aanzien van de motie Raak. Ook tegen collega Gerkens. En die stap is genomen. Nou, oké. Zijn de komende jaren er nog niet klaar mee, maar de eerste stap gaat dan genomen worden. Tweede geldt voor de relatie. Daar heb ik met name aandacht gevraagd voor dat lelijke verleden dat kolonialisme heet. En kolonialisme, dat is uitbuiting en racisme. En dat is een debat wat niet alleen individueel gevoerd moet worden, maar ook structureel. Dus ik zal er nog wel een paar keer op terugkomen, omdat ik echt denk dat dat binnen ons koninkrijk, zoals dat nu is, nog te weinig aan de orde is geweest. Op een manier nou ja, we spreken hier, we hebben het over gehad, we zitten hier in de Senaat, we zijn niet in een café of thuis of weet ik het, maar dit is een officieel huis. Hetzelfde gaat voor de relaties tussen landen, ook daar moet dat aan de orde zijn. Maar de eerste stap, afwachten wat het rapport doet. Ik hoor straks nog wanneer het rapport komt en op welke manier het Koninkrijk erin betrokken is. Ik begrijp dat dat alleen over racisme gaat. Kolonialisme is natuurlijk nog wel iets meer dan dat. Maar goed, de eerste stap is gezet en ook dat gaan we gewoon de komende jaren verder zetten en verder duwen. Dus ook daar dank voor.
Ik ben blij met dit debat. Ook inderdaad, ik sluit me aan bij de vorige sprekers met de open wijze waarop we met de staatssecretaris kunnen discussiëren. Ik zou tegen mijn collega's willen zeggen, laten we niet te angstig zijn met wat we bespreken. Natuurlijk moeten we niet oproepen tot de staatsgreep in de landen. Democratie moet daar uiteraard zijn gang gaan, maar op het moment dat de democratie even aan de kant is gezet en je ziet precies dezelfde mensen terugkomen, dan lijkt me een volkomen legitieme vraag om te zeggen, hoe gaan we voorkomen dat we moeten herhalen wat destijds is gebeurd. En dat kan zijn omdat de personen die terugkomen er inmiddels anders over denken. Maar dat kan ook zijn dat de ingreep niet goed is geweest en dat er wat anders moet gebeuren. Dus dat lijkt me vragen die hier in het huis echt aan de orde moeten kunnen komen en op een prudente manier aan de orde zijn geweest. Hetzelfde geldt voor Curaçao overigens. Daarmee ben ik aan het eind van mijn tweede termijn. En ik dank Dank u wel, meneer Recour. Dan is het woord aan de heer Dietrich namens de fractie van D66. Dank u wel, voorzitter. Ook ik wil graag mijn tweede termijn beginnen met een compliment aan de staatssecretaris. Hij vertelde 3,5 jaar geleden toen hij begon, waren de eilanden toch een soort terra incognita. En 3,5 jaar later toont hij zich erg betrokken en op sommige onderdelen ook echt met gezag hier gesproken over de koninkrijksrelaties. Dus dat is mooi. En wat deze oud-militair ook geleerd heeft, is koorddansen in die 3,5 jaar. En dat is echt wel een gave, want het gaat over autonomie, maar het gaat ook over in hoeverre kunnen wij onze bemoeienissen zodanig vormgeven dat het niet overkomt als een inbreuk op de autonomie, terwijl we wel de bevolking al daar helpen. En dat is best moeilijk, dat spanningsveld, dat koorddansen. En volgens mij heeft de staatssecretaris dat regelmatig onder de knie gehad. Soms is het natuurlijk lastig en als je van het koord valt, dan val je ook hard en dan is daar ook heel veel commotie. En dat hebben we natuurlijk ook wel eens gezien. Voorzitter, collega Rozenmuller heeft een motie ingediend dat bij de kabinetsformatie dit dossier serieus moet worden behandeld. Ik ben het daar mee eens en laat ik dan hier de hoop en misschien ook wel de fout spreken dat je weet nooit hoe kabinetsformaties gaan, maar stel dat GroenLinks daarbij betrokken is, dat de heer Rozenmuller ook zijn invloed aan gaat wenden, dat dit ook een onderdeel van het regeerakkoord gaat worden. Voorzitter, in mijn termijn heb ik ook gesproken over een meerjarenperspectief en dat gelieerd aan de Rijksministerraad en ook gevraagd aan de staatssecretaris van hoe hij dat ziet, of hij het ermee eens is dat met de 3 landen in het Koninkrijk dat meerjarenperspectief geboden gaat worden. In de stukken had ik gezien dat er een conferentie georganiseerd gaat worden. Ik dacht in de zomer van 2021. Wie weet is dat vanwege corona wat uitgesteld. Maar in ieder geval, dat lijkt mij een belangrijk punt om dan ook de armoede te bespreken, de volksgezondheid, de rechtsstaat, al dat soort elementen, maar met de landen samen. En wellicht kan daar ook weer het element van slavernij, kolonialisme, wat de heer Recour zo pregnant naar voren heeft gebracht, naar voren komen. Uiteraard wel met een culturele sensitiviteit. Voorzitter, tot slot 1 ding wat ik niet heb kunnen bespreken. Wij hebben hier op 1 april, of hier in Nederland bedoel ik, op 1 april de openstelling van het huwelijk gevierd. Daar werden allerlei mensen geïnterviewd, ook van de eilanden. En die zeiden tegen ons, dat is toch echt heel jammer. Wij kunnen niet bijvoorbeeld op Curaçao of Aruba trouwen, paren van gelijk geslacht, maar wij moeten dan naar Bonaire, terwijl wij wel gelijke rechten willen hebben en daar ook recht op hebben volgens de uitspraak van de Hoge Raad. Dus mijn vraag aan de staatssecretaris, wat voor invloed kan Nederland uitoefenen dat gelijke rechten ook echt gelijke rechten zullen zijn in heel het Koninkrijk? Dank u wel. Dank u wel, meneer Dietrich. Dan is het woord aan mevrouw Oomen-Ruijten namens de fractie van het CDA.
Ja, voorzitter, bijzondere waardering dat de staatssecretaris begon met zijn beantwoording in de eerste termijn over de verbondenheid in het Caribisch gebied, met name de verbondenheid naar mensen toe. En daarbij ook meteen aan de orde gesteld heeft de kwetsbaarheid die er is in de huidige situatie. Dat heeft mij bijzonder goed gedaan en ik denk dat het ook goed is voor de relaties in de Caribbean. Voorzitter, ik heb genoteerd, net zoals mevrouw Gerkens dat gedaan heeft, voor de BES, het sociaal minimum, het eikpunt, de huisvesting, elektriciteit, internet, de aanpassingen die daar gedaan moeten worden en waarbij datgene wat er nu al bereikt is, nog onvoldoende is en we daarmee moeten doorgaan. Dat is 1. Ik heb ook gehoord dat hij gezegd heeft, ook de vrije uitkering, waardoor het in deze gemeenten mogelijk gemaakt wordt dat men zelf betere keuzes kan maken, dat die ook nog omhoog moet. Voorzitter, ik heb ook de zorgen genoteerd over nieuwe mogelijkheden om het verdienvermogen te versterken. Ik heb opmerkingen gemaakt over landbouw, duurzaamheid in de landbouw, hervormingen ook van de arbeidsmarkt, hetgeen allemaal in het pakket zit, maar waar wel, denk ik, haast mee gemaakt moet worden. Ik heb ook genoteerd dat, het zijn er niet 8, maar het waren 10 aanbevelingen die AIV gedaan heeft, dat op die 10 aanbevelingen dat er ook teruggekomen wordt. Voorzitter, wat ik ook goed vond, dat is daar waar wij ook als parlementariërs de kritiek wel eens gehoord hebben over de snelheid en de actie waarmee op de gereageerd is in de hersteloperatie, dat de staatssecretaris zegt, in alle eerlijkheid, kijk, we zouden wellicht eerder de expertise ook ingevuld moeten hebben, ook van bij ons. We waren waarschijnlijk wat positief, maar we weten in elk geval dat wanneer er zich weer iets voordoet, dat we niet dat we de Wereldbank niet meer willen, maar dat we in elk geval zorgen voor wat meer expertise. Voorzitter, dan is er door al mijn collega's zijn hier complimenten uitgedeeld aan de staatssecretaris voor de eerlijke antwoorden die hij gegeven heeft, maar ook voor de energie en de inzet die hij had in het Caribisch gebied, in dat deel van ons koninkrijk waarmee wij zo verbonden zijn. Dus ook namens de CDA-fractie hartelijk dank daarvoor. Dank u wel, mevrouw Oomen-Ruijten. En dan is het woord aan de heer Van der Burg namens de fractie van de VVD. Ja, voorzitter, ik begin niet met een compliment aan de staatssecretaris, maar met een compliment aan de heer Rozenmuller. Want dat we dit debat hebben, komt omdat hij, ik zou bijna zeggen, tegen de hoofdstroming in, is blijven inzetten op dit debat. En dat is buitengewoon goed geweest dat hij dat heeft gedaan en dat we daardoor dit debat hebben gehad. Niet alleen omdat ik me in ieder geval zelf enorm verrijkt voel door het debat, maar ook omdat wij via de ether daarmee een signaal hebben afgegeven naar, in dit geval dan wel, de 6 eilanden, de 3 landen en de 3 BES-gemeentes, dat het belangrijk is en dat we met elkaar in gesprek zijn. En een van de argumenten die ik had om tegen de heer Rozenmuller te zeggen, moet je dit nou wel doen, was, ja, maar je praat wel met de demissionaire staatssecretaris. Maar ja, de fout die ik daarin maakte is dat je niet met een demissionaire staatssecretaris praat, maar met deze demissionaire staatssecretaris. En dat hij gewoon op een buitengewoon prettige, diepe, betrokken manier ons ook met zijn kennis en kunde heeft verrijkt. Dus ook dat is een compliment waard. En wat ik het interessantste vond in het debat was het moment dat, zowel in eerste als in tweede termijn, hier de heer Rozenmuller stond en daar mensen bij de interruptiemicrofoon stonden. Want daarin kwam heel goed ons dilemma aan de orde. Niks negatiefs over de inwoners van Italië, of Griekenland, of Spanje. Maar wij voelen toch een andere betrokkenheid bij de inwoners
van onze 3 zusterlanden. En dat brengt dus precies het dilemma naar boven, dat mooi in het debatje ook aan de orde kwam van de interruptiemicrofoon richting de heer Rozemuller. Want we willen zo graag. We willen zo graag dingen anders, beter, mooier. En we willen er ons eigenlijk ook gewoon mee bemoeien. Maar we zijn wel ook beperkt door de autonomie van de 3 landen. Beter gezegd, door de autonomie van de 4 landen. Want wat wij mogen bij hen, mogen zij bij ons. Dus we zijn er ook nog niet. En dan gaan we ook in vele debatten op inhoud. Of het nou gaat om de armoedebestrijding. Of de ondersteuning van vluchtelingen. En al die andere zaken gaan we nog met elkaar in debat erover hebben. Maar in ieder geval heeft dit debat een goede basis gelegd. En ook een eenheid laten zien. Want we hadden bescheidene bijdragen, maar het was wel eenheid die nadrukkelijk ook sprak. Waarmee we volgens mij een goede basis hebben gelegd om met elkaar in ieder geval de inhoudsdebatten te voeren. En ik breid dat, zodra het weer kan, voorzitter, graag uit met onze collega's aan de andere kant van het water. Waardoor we dan ook het gesprek met hun fysiek liefst kunnen voeren. Dank u wel. Dank u wel, meneer Van den Burg. Dan is het woord aan de heer Schalk namens de fractie van de SGP. Dank u wel, voorzitter. Allereerst natuurlijk dank aan de staatssecretaris voor de beantwoording en de wijze waarop dat gebeurd is. Ik heb al 2 keer gezegd, geloof ik, vandaag dat ik daar nooit geweest ben. In de Cariben. Ik heb wel begrepen dat het daar warmer is dan in deze kamer. Ja, het was een frisse wind hier door deze kamer vandaag. Voorzitter, de staatssecretaris heeft heel duidelijk gemaakt dat de landen in de Cariben autonomie moeten kunnen dragen. En ik heb toen even met hem gesproken over of ze het ook willen en of ze het ook durven. En hij heeft gezegd dat hij constateerde dat de politieke wil er is. Ik heb alleen nog niet gehoord of hij ook de politieke moed daar heeft ontmoet. Die soms ook nodig is. En ook om je eigen autonomie dan inderdaad te kiezen. Wat dat betreft, in alle eerlijkheid, hoeft de staatssecretaris wat mij betreft niet te proberen om op de landen daar bijvoorbeeld het huwelijk te veranderen. Zoals dat zojuist werd aangegeven door de heer Dietrich. Daar heb ik nou weer niet zoveel behoefte aan. Voorzitter, de staatssecretaris heeft geantwoord op de vragen rondom kleinschaligheid vergt ondersteuning. En hij heeft aangegeven dat er een uitvoeringsagenda per eiland komt. En mag ik van hem vragen of wij daarvan op de hoogte gesteld worden, ook in deze Kamer. Want ik denk dat ons kan helpen ook om nog meer beeld te krijgen. Zeker omdat we er niet geweest zijn van hoe staat dat daar nu en waar zitten de verschillen tussen die uitvoeringsagenda's per eiland, zodat we dat misschien beter kunnen duiden. Nog 1 vraag van mij over de financiële steun. De staatssecretaris heeft volgens mij onderscheid gemaakt tussen onvoorwaardelijke steun en voorwaardelijke hulp. En de getallen, de bedragen die hij noemde, dat was net vlak voor de pauze, dus ik had ze niet helemaal scherp, maar het klonk bij mij alsof de voorwaardelijke hulp ging over 750 miljoen en de onvoorwaardelijke steun over 71 miljoen. Dat zou ongeveer een tiende zijn, dat is een hele bijbelse gedachte. Dat je natuurlijk iets weggeeft. Nou, dan moet de linkerhand of de rechterhand niet weten wat de linkerhand moet niet weten wat de rechterhand doet. Maar nu het in de openbaarheid is de vraag, klopt dat ongeveer? En is daarop gekoerst, op die bijbelse lijn. Nog 1 laatste vraag over de kerken, voorzitter. De staatssecretaris heeft ruiterlijk aangegeven dat hij verrast was door de relatie die de kerkelijk gelieerde organisaties
hebben geboden binnen de samenleving daar buitengewoon positief. En wat betekent dat nu in de toekomst voor de manier waarop ook de staatssecretaris of zijn opvolger daar ook op gepaste wijze mee in contact is en gebruik van maakt? Dat was mijn inbreng, voorzitter. Dank u wel. Dan kan meneer Schalk, dan is het woord aan de heer Nicolai namens de fractie van de Partij voor de Dieren. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik dank ook de staatssecretaris voor zijn heldere betoog. Ik heb hem ook leren kennen als een hele bevlogen man. Ik ben ook getroffen door de eerlijkheid, want eigenlijk begreep ik van de staatssecretaris dat hij toegaf dat de landen, toen ze voor de keuze werden gesteld, wel of niet bij het kruisje tekenden, dat ze ook niet echt een keus hadden. En het hart op de goede plaats is ook belangrijk. Ik heb ook begrepen, we hebben allemaal een beetje hart op de goede plaats. Mijn hart ging kloppen toen ik las in de krant hoe de eilanden reageerden op wat er in de zomer gebeurde. Dat geldt ook voor de heer Recour. Maar we hebben allemaal een goed hart naar de bevolking van die eilanden toe. En zo'n goed hart dat de heer Van den Burg zelf zegt, ja, we willen ons er zo graag mee bemoeien. Want het moet goed gaan voor die bevolking. En dan kom je toch tot de vraag van, ja, we willen ons er graag mee bemoeien, maar hoe verhoudt zich dat met het statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden? En dan staat er toch in artikel 41 dat Nederland, Aruba, Curaçao en Sint Maarten behartigen zelfstandig hun eigen aangelegenheden. En dat is toch een basisbeginsel waar we toch niet omheen kunnen. Tenzij we het statuut gaan aanpassen. De heer Recour heeft al gezegd, ja, misschien is het statuut niet helemaal van deze tijd. Maar als ik dan kijk naar de brief van de staatssecretaris aan de Rijksministerraad. En ik lees daar om welke eigenlijk zeg maar even ingrepen het gaat. Dan lees ik hier bijvoorbeeld, arbeidsmarkten moeten hervormd worden om de grote en groeiende groep outsiders op de arbeidsmarkt kansen te bieden. Dat vinden wij. Dat vindt de staatssecretaris, dat vindt de regering. Maar stel nou eens dat een volksvertegenwoordiging op een van die eilanden dat niet zo vindt. Wie is dan de baas? Volgens statuut is dan die volksvertegenwoordiging op die eilanden de baas. Maar als we het hier zien, dan is het eigenlijk een toch wel dictaat van Nederland. Ik lees ook bijvoorbeeld, de hervormingen en maatregelen met betrekking tot de belastingen hebben tot doel het herinrichtingen van een robuust belastingstelsel. Maar wat, voorzitter, is een robuust belastingstelsel? Wie maakt uit wat een robuust belastingstelsel is? Is een robuust belastingstelsel inclusief dividendbelasting? Of hoort er juist geen dividendbelasting in thuis? Ik noem maar wat. Daar kan je heel verschillend over denken, als je herinnering tenminste goed is. Maar dat bijdraagt aan een eerlijke verdeling van het inkomen. Als de volksvertegenwoordiging op de eilanden nu zegt, nou, het belastingstelsel zoals het nu is, vinden wij dat er een eerlijke verdeling van inkomen is. Hebben wij als Nederland ons daar dan naar te voegen? Of moeten wij zeggen, nee, wij vinden het nog niet eerlijk genoeg? Ik zag ook hier staan dat bijdraagt aan een eerlijke, tussen haakjes, verdeling van het inkomen. Dus wij bemoeien ons met de vraag wat volgens ons op die het juiste, eerlijke verdeling van het inkomen is. En verdraagt zich dat nou met die artikel 41, die autonomie? En dat is eigenlijk een politieke vraag, die wil ik toch nog een keer in alle heftigheid en hevigheid aan de staatssecretaris voorleggen. Want daar is erg veel pijn door ontstaan, omdat men het heeft ervaren als een indruk op die autonomie en dus als een dictaat. Dat is de politieke vraag. Dan blijft ook nog de juridische vraag. Ik had, voorzitter, aan de staatssecretaris gevraagd om nog even te reflecteren op het advies van de Raad van State over het wetsontwerp COHO. Dat heeft u gezegd, dat komt straks eigenlijk. Maar ik wil dan toch ook nog vragen of de staatssecretaris wil reflecteren op de vraag van de juridische grenzen van de bemoeiing binnen
de statutaire beginselen. En als de Raad van State zegt het uitgangspunt van autonomie van de landen en met name de terughoudendheid die de koninkrijksregering in Nederland als grootste land moet betrachten bij het beperken van de eigen verantwoordelijkheid van de landen is een belangrijke factor. En in de nood verwijst vervolgens de Raad van State niet zonder reden naar een uitspraak die ze gedaan heeft op een beroep van Curaçao die een aanwijzing had gekregen met betrekking tot het aanpassen van de begroting 2019. En dat beroep werd gegrond verklaard. En dat werd gegrond verklaard omdat de Raad van State vond dat er niet voldoende terughoudendheid betracht was. En dat is dan toch de juridische vraag die ik aan de staatssecretaris zou willen voorleggen. Wat vindt de regering van de mate van terughoudendheid die eigenlijk in acht moet worden genomen? En dan zijn we weer terug bij die vraag van die autonomie. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Nicolai. Dan is tot slot het woord aan de heer Raven namens de onafhankelijke senaatsfractie. Dank u wel, voorzitter. De staatssecretaris zei dat hij 3,5 jaar geleden veel geleerd heeft sinds die tijd over dit mooie gebied. Landsdelen van Nederland, in elk geval van het Koninkrijk. En ik moet zeggen, ik heb in de afgelopen week ook heel veel geleerd. Het was een behoorlijk dik dossier met nogal wat stukken. En dat betekende dat ik in elk geval veel geleerd heb. Ook via de internetmedia, want als je op Wikipedia bijvoorbeeld opzoekt, dan kun je er ook al behoorlijk wat zien, ook van de geschiedenis. En ik raad iedereen aan om dat ook eens te bestuderen, want er staat toch per eiland ook wel het nodige waar we nog eens goed over zouden moeten nadenken, ook in het kader waar ik daar straks mee begon, als het gaat over schuld en de slavernijverleden en dat soort zaken. Dus in die zin is het best goed om daarbij stil te staan. Voorzitter, ja, ik heb volgens mij in mijn bijdrage duidelijk gemaakt dat ik me wel wat zorgen maakte, ook over de vele vragen die er liggen, vele problemen die er liggen. En ja, ik heb daar ook nog de suggestie gedaan dat het parlement daar een zwaardere rol in zou kunnen spelen, mede omdat de regering op dit moment demissionair is. Ik moet zeggen, de staatssecretaris stelt zich in elk geval niet op als een demissionaire staatssecretaris. Hij gaat ervoor, dat is heel nadrukkelijk. Maar nogmaals, landen hebben vele vragen en snakken naar antwoorden. En de vraag is, heeft de regering voldoende slagkracht om in elk geval die problemen dit jaar ook daadwerkelijk op te lossen? En als het parlement al een rol zou moeten spelen, is het dan zo dat waar zou het parlement u kunnen helpen? Dat is eigenlijk de eindvraag. Ik vraag nog aandacht toch voor het verhaal van de ingezetenen waar ik daar straks mee ben begonnen. Hij had toch twijfels over zeg maar het proces van de afgelopen 2 jaar is gevolgd. Over met name ook de inspraak van de bevolking en de bevolking er meer bij betrekken op Sint-Eustatius. Ja, dat is kennelijk niet gebeurd. En de staatssecretaris heeft al gezegd dat hij daar een rapportage over maakt, maar ik ben daar zeer benieuwd naar, omdat dus, dit toch wel een redelijk betrouwbare inspraak was. En ja, dan, dat zou in elk geval niet pleiten dat dat echt goed verlopen is, maar we horen het graag. Dank u wel, meneer Raven. Wenst een van de leden in de tweede termijn nog het woord? Dat is niet het geval. Staatssecretaris, bent u in de gelegenheid om direct te reageren op de vragen van de Kamer? Ja. Ja? Dat is prima. Dan geef ik het woord aan de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties.
Dank u wel, voorzitter. Dank voor het buitengewoon interessante debat. En wat ik hier ervaar, en dat heeft u mij toegedicht, maar dat ervaar ik hier ook altijd als ik in de Eerste Kamer ben, is ontzettend veel betrokkenheid. Eigenlijk heeft u dat allemaal in andere bewoordingen gezegd. En het gaat over dingen samen doen, het gaat over relaties, het gaat om op constructieve wijze samenwerken en altijd het doel voor ogen houden. Ja, dat is dan toch die militaire achtergrond van mij, dat ik altijd dat doel probeer te zien. Alhoewel ik op de academie, waar ook de heer Beukering gezeten heeft, nooit heb leren koordansen. Dat heb ik daar nooit geleerd. Dat ga ik denk ik ook niet leren. Dus, maar het is wel belangrijk dat je bij alles wat er gebeurt, en ik geloof dat de heer Schalk daar ook aan refereerde toen hij het had over is er politieke moed. Er is altijd politieke moed nodig. Dat is hier in Nederland zo, dat is ook in andere landen zo. En juist op de momenten dat het moeilijk is, moet je, als je denkt dat je het goede doet en je kunt anderen daarvan overtuigen, moet je soms ook wel doorpakken. Ik geloof dat mevrouw Gerkens dat zei. Dat was een mooie slogan trouwens, nu doorpakken. Maar dat is het wel. Want we hebben zo weinig tijd. Als ik terugkijk de afgelopen 3,5 jaar, er zijn hier leden van de Kamer die veel langer bij het dossier betrokken zijn, maar 3,5 jaar zijn voorbij gevlogen en tegelijkertijd is er ontzettend veel gebeurd. En ik ben nog niet mijn testament aan het opmaken, maar ik werd toch een beetje geprikkeld ook door uw inbreng hierover van, ja, wat is nou hetgeen wat je aan de voorkant zeg maar beoogde? En ik stap er neutraal in en wat heb je nu bereikt? En aan de tussentijd kunnen we zeggen dat er veel bereikt is, maar er zijn ook veel problemen bijgekomen. Het is niet zo dat het rustig is geworden. We hebben natuurrampen gehad, we hebben COVID gehad. En het heeft gewoon onevenredig veel impact op de eilanden. Dus tegen die achtergrond is het vraagstuk van politieke moed ook nog niet zo, dit is makkelijk gezegd, maar ik heb mensen ontmoet de afgelopen jaren op de eilanden die onder veel moeilijke omstandigheden hun werk moeten doen dan wij. En die moed hebben getoond op cruciale momenten. En dat zijn mensen die ga ik je niet bij naam noemen, want dan zou ik er misschien ook nog een aantal vergeten. Maar dat zijn wel mensen die nu door mijn hoofd schieten waarvan ik denk, ja, die staan daar toch maar met hun beperkte ondersteuning die ze soms hebben. Om ook aan hun bevolking, die misschien ontevreden is, uit te leggen waarom het toch goed is dat er hervormd wordt. Want ik hecht eraan te benadrukken, dat was niet alleen maar de wens van de Nederlandse regering. Dat was ook de wens van de regeringsleiders die ik gesproken heb. Omdat mensen ook inzien dat je niet op de pof kunt blijven doorgaan. Blij ook in de richting van de heer Roosemuller dat een aantal kennelijk wat te directe uitspraken voor mij in ieder geval in de context zijn geplaatst. Over zowel het wel of niet kunnen dragen van autonomie, maar ook dat het een schande is dat je eigenlijk voedselpakketten moet uitdelen in een koninkrijk wat in potentie heel rijk is en waar dat niet nodig zou hoeven zijn. En toch maar even het Sonando nos confundamos un problema técnico. Me está subiendo es website back de Eerste Kamer. Así ne donamos nang otra parte de reunión que está tomando lugar. No pondremos chicos eso directamente, pero de repente nos mira que el señal acá y afuera. Consequentemente, me vaya restabelecer essa aqui back de forma que nós conseguimos brindar bolso e reunião aqui. O programa com Marcelo Pineda, nós acabamos com o programa hoje, nós está cancelar essa aqui de hoje próximo, anto lo que sim nós temos ainda
tá com Gilot Pisas, se cita vedor aqui datu die soort que mendi, nós também sigue com se internet permitindo, se bom mesmo milha aqui, o website de Tweede Kamer a maneira que os pega completo, ten minste siga não sentou. Ok. Senhor Knops, também contestar? Nós também para nós escutar. Dan vind ik het misschien best mezelf tegen. Het ging over de publieke sector en de motie De Graaf van Raak. Ik vond uw uitleg van excuse me, I'm Dutch, vind ik wel leuk, want dat heb ik ook wel eens gedaan. En dat werkt overigens. Want zoals de heer Rozenmuller vindt, die hier dingen moet kunnen bespreken, in een goede relatie kun je ook heel veel bespreken. Dus die relatie is cruciaal om uiteindelijk te kunnen zeggen, ook als je niet met elkaar eens bent. En ik heb die momenten afgelopen jaren meerdere maanden bij elkaar, dat was nog voor COVID, daarna wel een hand gehad en zei oké, we zijn het misschien niet eens, maar we hebben wel respect voor elkaars mening. Ten aanzien van Sint-Eustatius heb ik al eerder aangegeven dat ik daar goed naar wil kijken. Ik moet even correctie toepassen. Ik zei er zijn town hall meetings geweest, daar was ik ook van overtuigd, maar die zijn er ook geweest. Alleen in COVID-tijd was dat natuurlijk lastiger. Er zijn wel Facebook-sessies geweest, maar ik denk dat dat best wat intensiever nog zou kunnen. Zeker met de ervaring die we nu hebben. Dus ik had al eerder toegezegd dat ik daar op terug zou komen. Ja, de opmerking van de heer Beukering ten aanzien van Caribische oplossing voor Caribische problemen, daar ben ik het hardgrondig mee eens. Het hoeft niet altijd een Nederlandse oplossing te zijn, maar de problemen die zijn er en die moeten wel opgelost worden. En in dat kader, dan ga ik toch even kijken, want die vraag van u zat er ook bij, over de integriteitskamer, kan ik u melden. Oh, u maakt het nog ingewikkelder. Dank u wel. Ja. U vroeg zich af hoe zit het met de integriteitskamer. Nou, die integriteitskamer is gestart met, Sint Maarten hebben we het dan over, die is gestart met de werkzaamheden en heeft inmiddels meerdere adviezen uitgebracht, waarvan 1 op verzoek van de regering van Sint Maarten. En dat ging over het giftenbeleid, of het, beter gezegd, accepteren van giften. Als gevolg van COVID hebben zij nog niet breed de campagne kunnen starten om bekendheid te geven aan hun taken, ook onder de bevolking, maar dit zal zo snel als mogelijk worden opgepakt. Ja, uw vijfslag met de 5 D's, die heb ik al eerder gezegd dat ik die volledig kan onderschrijven. En u was blij dat er niet in beperkingen wordt gedacht, maar ik moet zeggen, als je op dit dossier dat wel doet, dan kom je niet zo heel ver. Dus je moet vooral in kansen kijken. En die zijn er opmerkelijk genoeg heel vaak. Als iedereen out of the box wil denken, dan lukt het ook. En ik heb de afgelopen 3,5 jaar heel veel zaken meegemaakt die nog nooit eerder gebeurd waren. Waar zowel aan de andere kant van de oceaan als aan de Nederlandse kant dachten, hoe gaan we dit oplossen? En uiteindelijk kom je toch gelukkig heel vaak, bijna altijd, tot een oplossing. En het grote probleem is, wat we hier hebben, is de tijd. We hebben altijd, tijd is onze vijand in zekere zin. Op het moment dat je de problemen niet snel aanpakt en je laat ze voortduren, dan worden ze zelden vanzelf opgelost. Dus dan worden ze over het algemeen alleen maar erger. De heer Recour, die heeft nogmaals pleidooi gehouden voor denk eens na over het statuut. Daar heb ik in eerste termijn al iets over gezegd. En de relatie en de samenwerking. En hij noemde in dat kader de dialoog slavernijverleden. Die zit hier ook ergens tussen. Spijt me voorzitter, maar ik had gewoon even moeten schorsen. Kan alsnog als u dat wenst. Nu ligt alles door elkaar. Maar dat komt goed. Het wordt steeds minder. Dat is een dialooggroep die in 2021, nou dat is een ruim begrip, 2021 een rapport zou opleveren. Dat was voorzien voor 1 mei 2021, dus dat is nog overzichtelijk, maar het wordt nu voor het zomerreces verwacht. En daar vinden ook gesprekstafels plaats op de Caribische delen, in de Caribische delen van het Koninkrijk. De dialooggroep zal eigen keuzes maken over de exacte invulling van die gesprekstafels. Dus voor het zomerreces wordt u daarover bericht. Ja, de heer Dietrich, ja, terra incognita, dat was het. Dat was absoluut een onontgonnen terrein voor mij.
waar ik, zoals velen die ervaring hebben, als je er eenmaal mee in aanraking komt, laat het je niet meer los. Dat is op zich, zegt ook iets over de aard der dingen. En ik zag de heer Van den Burg net al eigenlijk bijna uitkijken naar een nieuwe portefeuille. Want volgens mij vond hij dit debat wel interessant. En is nog maar de vraag of mevrouw Jorritsma deze portefeuille nog mag behouden na haar afwezigheid. Omdat precies gebeurd is wat ons ook allemaal overkomen is. Als je er eenmaal mee besmet raakt, zou je kunnen zeggen, dan laat het je niet meer doen. Ja. De vragen van de heer Dietrich kom ik zo op terug, want die zaten ook in het stapeltje. Dus dat ga ik zo even beantwoorden. Dank ook aan de opmerkingen van mevrouw Omen. En nou, hetzelfde geldt voor de heer Van den Burg. Ja, de heer Schalk, die had het over die politieke moed, die heb ik al benoemd. En die wil nog even gecheckt hebben dat die bedragen die hij noemde, dat die klopten. Die kloppen, maar of die gebaseerd zijn op de Bijbelse lijn, dat is echt toeval of de voorzienigheid. Maar in ieder geval, ik heb het niet met die intentie gedaan. Overigens zijn die bedragen natuurlijk ook fluïde in zekere zin, omdat beide, zowel de onvoorwaardelijke steun als de voorwaardelijke steun, loopt nog steeds op natuurlijk in de tijd. Dit zijn de bedragen van dit moment. Ja, ten aanzien van die kerkelijke organisaties, ja, ik was verrast, ook weer niet, omdat ik uit mijn eigen omgeving ook ken hoe het, zeg maar, micro werkt. Maar ik had gewoon geen beeld hoe het in de Caribische delen werkt. En ik ben tot de conclusie gekomen dat de kerk een ongelooflijk belangrijke rol speelt in het dagelijks leven van heel veel mensen. En nogmaals, met respect voor die scheiding tussen kerk en staat, denk ik dat in deze situatie waarin we nu zitten, de kerk een ongelooflijk belangrijke rol speelt als je het hebt over sociale inzet, steun voor mensen, maar ook hun netwerken die nu gebruikt kunnen worden om mensen die aangewezen zijn op voedselhulp, om die ook die hulp te geven. En of ik of een opvolger daarvan gebruik ga maken, ja, dat zult u zelf moeten controleren, denk ik. Als ik het zou zijn, zou ik zeggen ja, maar ik kan natuurlijk niet spreken voor een eventuele opvolger. Ja, meneer Nicolai, we hebben allemaal een goed hart voor de eilanden. Ik denk dat dat een hele mooie samenvatting van dit debat zou kunnen zijn. En ik denk ook dat dat zo is. Want je kunt van mening verschillen over de richting. Maar in zekere zin van passie is wel voorwaardelijk. En daar mag je ook van mening verschillen. En als die basishouding hetzelfde is, namelijk dat je bij alles wat je doet nadenkt voor wat betekent dat voor de gewone mensen op de eilanden, dan denk ik dat je een hele grote mate van overlap al te pakken hebt. Alhoewel de neiging heel groot is om uitvoerig in te gaan op al uw vragen ten aanzien van COHO, zou ik toch de formele procedure willen aanhouden. En ondanks dat de verleiding bij Schrodes nu niet dat debat aan te gaan. Eén, omdat ik zoals gezegd nog met de landen in gesprek ben. Dus wat de daadwerkelijke reactie van de regering zal zijn op het advies van de Raad van State is op dit moment nog niet duidelijk. Dat kan ik niet zelf alleen bepalen. Laat staan de Nederlandse regering, dat is een zaak van de 4 landen. En dat gesprek vindt op dit moment plaats. Ik kan u wel zeggen dat het vraagstuk van de autonomie natuurlijk door de Raad van State uitvoerig geadresseerd is. En dat het ook in de uitwerking een goede plek moet krijgen. In hoeverre treed je in de autonomie van de landen en in hoeverre betracht je de noodzakelijke terughoudendheid daar waar het mengen in binnenlandse zaken zou ik kunnen zeggen. Toch even dat voorbeeld van het robuuste belastingstelsel. Precies waar de redenering zeg maar, begint en eindigt ten aanzien van in hoeverre schrijven wij voor wat er moet gebeuren. We gaan uit van een veronderstelling dat, en die wordt ook gedeeld overigens door de landen, dat het huidige belastingstelsel, dat is allemaal verschillend hoe het precies in elkaar zit, maar in ieder geval niet optimaal is. Dus dat belasting bijvoorbeeld, dat de wetgeving misschien nog wel klopt, maar dat de belasting niet geïnd wordt of voor een deel niet geïnd wordt. Er zit er voor een deel in de uitvoering, voor een deel wellicht in wetgeving. Het is niet zo dat Nederland of het COHO zou bepalen wat er precies allemaal in moet. Dat is een keuze van de parlementen zelf. Maar wel dat je het geld niet op straat laat liggen. Dat je als overheid, goed functionerende overheid, ook ervoor zorgt dat je voldoende inkomsten genereert. En of dan wel of geen dividendbelasting en zo een rol speelt, dat is echt aan de parlementen van de landen. Maar goed, we zullen daar in dat debat nog uitvoerig op terugkomen. Ja, de vragen van de heer Raven, nou, veel geleerd, ja. Iedereen begint zo, zou ik zeggen, dus er ligt nog heel veel in het verschiet, ga ermee door.
Behoud de gretigheid, zou ik zeggen, ten aanzien van het onderwerp en de betrokkenheid. En u vraagt waar parlementen zouden kunnen helpen. Nou, door die betrokkenheid. Door hierover te spreken. Het allerergste wat je kan gebeuren is dat het onderwerp zoals dit, dat niet besproken zou worden in het parlement. Want daarmee is het dood. De facto is het dus kennelijk niet belangrijk of alles gaat goed. Nou, dat laatste is waarschijnlijk nooit het geval, dat alles goed gaat. Dus dan is het kennelijk niet belangrijk. Dus het feit dat we hier regelmatig over spreken, daar leid ik af dat er niet alleen in woord, maar ook in daad betrokkenheid is van de parlementen. En zoals gezegd, het IFCO speelt een belangrijke rol, maar ook gewoon de debatten die de parlementen met hun eigen regeringen hierover hebben. Dan de vragen zoals ze nog in tweede termijn gesteld zijn en sommige die nog in eerste termijn gesteld waren. De vraag van mevrouw Gerkes of de lasten in de publieke zorg of die nu evenredig verdeeld zijn. Nou, op dit moment zijn die niet evenredig verdeeld. En dat is ook de reden dat nu aan de landen is om in het kader van die hervormingen invulling aan te geven hoe je dat wel evenredig kunt verdelen. Dus het is niet zo, dat wordt niet vanuit Nederland voorgeschreven, maar wel zorg dat de systemen weer in balans zijn. De planning, dat was de vraag van de heer Rozenmuller met betrekking tot de Rijkswet COHO. Ja, is dat iets wat ik nog kan doen of eventueel een opvolger? Nou, dat hangt natuurlijk af van hoe snel er een nieuw kabinet in Nederland is, als eerste. En ten tweede hangt dat af van de vraag hoe snel we met de landen tot een reactie kunnen komen. De ambitie is in de planning die we nu hebben, maar ik zeg dat even met alle voorbehouden, om nog voor de zomer het voorstel in te dienen bij de parlementen. Dus in eerste instantie de Tweede Kamer. En ja, dat betekent dat na het zomerreces dat pas ook besproken zou kunnen worden, is de inschatting. Mevrouw Gerkens, en wellicht heb ik, die vraag had ik dacht ik wel beantwoord in eerste termijn, vroeg hoe het stond met de invulling van de motie van Raak over de verantwoordelijkheidsverdeling. Volgens mij heb ik die al beantwoord, namelijk dat in het najaar van 2019 ik met de premiers van de landen overleg heb gehad, dat de landen positief gereageerd hebben om daarover in gesprek te gaan, maar dat vanwege corona dat nog niet gelukt is en dat we hopelijk rond de zomer met een werkgroep van start kunnen gaan. Is natuurlijk ook afhankelijk, want in Aruba zijn nu ook weer verkiezingen. Ja, zoals altijd wat. Wij hebben natuurlijk verkiezingen, die waren wel gepland, maar in Aruba niet. Althans niet voor juni, maar oorspronkelijk voor september. Dus ik weet niet in hoeverre dat invloed zal gaan hebben, maar er wordt uitvoering gegeven aan deze motie. Dat zeg ik u toe. De heer Dietrich die vroeg wat voor invloed Nederland kan uitoefenen dat gelijke rechten, in dit geval ook trouwe partners van het gelijke geslacht, in heel het Koninkrijk gelijke rechten zijn. Ik ben bereid om dit punt met de landen te bespreken. En als ik daar nu meer info over had ik dat gezegd, maar ik heb nu niet meer info dan dit. Dus ik kom op terug. Dan noteren we dat als een toezegging. Dat lijkt me een goed idee. De heer Raven die vroeg zich af of er zeg maar, bij 10-10-10 een soort van nulmeting had plaatsgevonden bij het bepalen van wat is een reëel bedrag voor onderhoud van bijvoorbeeld infrastructuur en achterstallig onderhoud. Nou, op basis van de taakverdeling Openbaar Lichaam Rijk is toen een inschatting gemaakt in 10-10-10 van de middelen die gemoeid zouden zijn met die taken. Zover mij bekend is, heeft daar niet een echte nulmeting ten aanzien van achterstallig onderhoud plaatsgevonden. En de feitelijke uitgaven zijn inmiddels veel hoger dan die eerste inschatting, bijvoorbeeld op het gebied van onderwijs en zorg. Onderhoud van wegen is een taak van het openbaar lichaam en de basis daar is de financiering door het openbaar lichaam. We hebben wel die 5 miljoen structureel toegevoegd aan het infrafonds. Plus het feit dat er ook nog reserves waren bij de openbaar lichaam, in ieder geval op Bonaire, die nu worden ingezet om daadwerkelijk ook die wegen aan te leggen, dan wel te verbeteren van bestaande wegen. De heer Dietrich die vroeg naar de positie van de bibliotheek, ook als een centrum voor innovatieve ontwikkeling. Nou, ik denk dat buiten kijf staat dat bibliotheken van groot belang daarvoor zijn. Ook in Nederland zijn we nu met die informatiepunten digitale overheid bezig, waar mensen juist in die bibliotheken toegang krijgen om allerlei vragen die ze hebben te kunnen stellen. En feitelijk ook een soort van loketfunctie vanuit de overheid. Nou, op basis van het rapport van de commissie kinderopvangtoeslag, denk ik een heel belangrijk element. Hoe kan de burger in verbinding staan en voldoende contacten onderhouden met de overheid. De openbare bibliotheken zoals ze nu zijn vooral op de klassieke functie gericht. Uitlenen van boeken.
en zijn nog onvoldoende toegerust om als leer- en ontwikkelcentrum te functioneren. Dus die bibliotheken in Caribisch Nederland hebben toch een achterstand als je dat afzet tegen hoe bibliotheken hier functioneren. Uw collega in de Tweede Kamer, mevrouw Diertens, heeft daar in het verleden ook aandacht voor gevraagd. En het openbaar lichaam heeft er op dit moment nog geen geld voor. De evaluatie van de bibliotheekwet heeft laten zien dat versterking van het bibliotheekstelsel in Europees en Caribisch Nederland nodig is. En dat wordt ook als een punt van aandacht meegegeven aan een volgend kabinet via de OCW-lijn, want dat zit dan niet bij deze Kamer, bij OCW. De vraag van de heer Dietrich over de Koninkrijksconferentie, of ik bereid zou zijn, of dat die al gepland is, of bereid zou zijn om die te organiseren. Nou, bereidheid altijd, alhoewel ik denk dat op dit moment dat de prioriteiten van de landen zodanig zijn dat men nu, maar ik ga het niet voor hun invullen, mogelijk op dit moment op korte termijn geen invulling aan kan worden gegeven. Ik vind het wel van belang dat, zoals eerder gezegd, als antwoord op de heer Raven, dat de contacten die u op parlementair niveau heeft, dat die maximaal open blijven staan. Dat doe ik zelf, het contacten met de regering en met de openbare lichamen. Die lijnen zijn heel kort en dan merk je dat, als je de mensen kent, dan gaat het allemaal veel sneller en natuurlijker. Maar als er blijkt dat daar voldoende animo voor is, dan ben ik graag bereid om hier gehoor aan te geven. Maar die moet je dan met 4 landen samen doen, uiteraard. Ja, de heer Raven had nog een opmerking over het feit dat hij niet merkte dat ik demissionair was. Ik moet eerlijk zeggen, ik voel me ook helemaal niet demissionair, maar ik ben het natuurlijk wel. Ik moet dat ook respecteren. Maar de wijze waarop wij, dat geldt ook voor mijn collega's, daar invulling geven, is niet anders dan, behalve dat je niet met nieuwe plannen en zaken komt die over de horizon van dit kabinet gaan. Maar het mooie van deze portefeuille is juist dat heel veel dingen van tevoren al zijn afgesproken. Dat er elke dag weer problemen zijn die opgelost moeten worden. En dat ik eigenlijk niet zo heel veel last heb van die dimensionaire status. En dat ik ook niet zie wat ik nu zou willen doen, wat ik niet kan doen. Ook omdat er in beide kamers heel veel steun is voor de initiatieven die we genomen hebben om de landen te ondersteunen. En juist vanwege die crisissituatie zou ik bijna zeggen, is dat niet afhankelijk van de status van een kabinet. Dus dat is geluk voor de landen en voor mij. Maar belangrijk ook dat we gewoon door kunnen gaan. En natuurlijk de motie van de heer Rozenmuller, CS denk ik. Dat had ik niet gezien. Nee, nog niet. Die roept natuurlijk ook om over de horizon te kijken. Ja, daar kan ik dan even niet iets over zeggen. Omdat dat echt iets is voor formerende partijen. Ja, misschien toch nog even, want die had ik niet helemaal meegenomen in eerste termijn. De vraag van de heer Nicolai over de uitvoeringsagenda in relatie tot de autonomie. Dus die uitvoeringsagenda is tot stand gekomen met instemming van de landen zelf. En vaak gebaseerd op plannen die de landen zelf al hadden. Dus het antwoord of dat raakt in die autonomie, wat mij betreft is het antwoord nee, omdat het afspraken zijn die samen met de landen overeengekomen zijn. Voor alle meer principiële vragen ten aanzien van de consensus Rijkswet verwijs ik toch even door naar het aanstaande debat wat wij daarover gaan hebben. De heer Schalk vroeg nog of de Eerste Kamer geïnformeerd kan worden over de uitvoeringsagenda's. Nou, bij de brief van 30 maart jongstleden heb ik uw Kamer al op hoofdlijnen geïnformeerd over de uitvoeringsagenda's. En de uitvoeringsagenda van Aruba is daarbij als bijlage bijgevoegd. In het volgende kwartaal, medio juli, zal ik een uitgebreide rapportage naar de Tweede Kamer en naar de Eerste Kamer sturen. Dan heb ik daarmee volgens mij alle vragen beantwoord. En zo niet, voorzitter, dan houd ik me aanbevolen om die alsnog te stellen en daar zal ik ook zorgen voor beantwoording. Dank u wel. Ik zie geen interrupties meer. Dank u wel, staatssecretaris. Ik sluit de beraadslaging. Ik stel voor dat we volgende week stemmen over de ingediende motie. Dan zijn we nu gekomen aan het einde van de vergadering. Ik dank alle leden, ik dank de staatssecretaris en ik dank de medewerkers die deze vergadering mogelijk hebben gemaakt. En ik wens u allen wel thuis. Vergaderingen van de Eerste Kamer vindt u op
www.eerstekamer. Bom, senang que sa que nós chega na final de reunião maratônica que estava tendo, reunião a começar foi de meio-dia, já vou aqui app, pero a minha vou aqui mais lado, consequentemente mateceu, sorry, vou estar um pouquinho mais lado ali, pero prazer nós aqui, nós espera que nos ajuda a informar, você mais minha pessoa aceita e meta principal para mim de donar a informação de toda a banda. Nós também aqui o horário de reunião de outros semanas que e se a possibilidade de nós apresentar essa aqui também caminho que vai votar riba a moção que aqui da anunciar agora passar o senhor Ross Müller. Hope pagamento ou comentário do senhor Ross Müller, então esse é mais claro da dona e me sei da dona me empurre. Nós vamos buscar o Axel para conversar com ele. Dia acaba me conectar a rede de chega na dia para conversar com ele. Me também busca me questão para ver mesmo dia também via app. Então ela mandar me com outra pessoa de seu partido. Me também busca olha aqui se nós podíamos fazer um mês mais. Então vim com ele a plataforma aqui assim com nós por assim uma entrevista com ele. Nete nós assim bota de background de seu por dentro. Se nete tem já na cara que os únicos a mandar app bele. Anto para nós box me põe horário onde nós oficina também sempre tá on flick de nós live awe que tu vai continuamente durante comentário não e me aqui não uno por seguir o live live terminar olha que reunião terminaremos riba sai de esta câmera botanha mira então nós passa essa aqui pago me também interessar inclinar passar com o governo novo que também sim tá pensa relacionado com o pensamento não de senhor Knops para sombra hora botando não me te querer tem costa comportar a me que waki de base neutral tem costa com nós mesmo estava tá saco nós mistera assim tem costa não amigo segundo o senhor Knops tá pouco entusiasmar na me bisele assim né. Agora que se minuto aqui buscar você ajudar murato para sombra com minóis já estuda tudo coisa ainda dentro parlamento novo holandês segundo o senhor Knops também é membro da Tweede Kamer segundo ele é membro da Tweede Kamer não mencionar hoje challenge your roots não mencionar hoje ainda pida hoje para que dia também debatir a Tweede de Bacojo então provavelmente lo noto com Knops pero com o próximo secretário de Estado culo dentro do próximo gabinete também. Que bisa gabinete de outro passou me saco de outro bem back ainda mirando o último desenvolvimento não aqui, pero seguro política holandesa está mostra de tá vira tiki mais interessante e nós está por na link mais tanto possível o qual está interessar nós de corso de forma com abo por hanha essa aqui não bom essa nossa de fase de dentro e maneira precisava ir dentro do programa de parte bolida nós que track política holandesa mais tanto possível de nossa página nós que track bem com aqui não então essa aqui está onde forma não que nós decidiu que era um bom momento para nós por dentro então explicar mais de o que está tomando lugar for de hebreu de política holandesa para que nós isla não então me que pediu para que cada um conosco para sombra agora que tem metade 10 na Holanda que tem metade 4 na Corso aqui meia hora entrevista com a mita sentata guarda se come se meia passar Giovanna Bissame da base que é cabalheiro aqui então me mais chegando mês para nós por waxo entrevista aqui meia hora na start que Mendy queda pendiente passou também tem coisa sumamente interessante da entrevista aqui que estou bem dilante então você aqui está bonita você também mira educação com nós líder máximo agora aqui que estou lendo as coisas pena com a sua que Guilherme Peck Pisas a dona na su Humber Gaylord Pisas que Mendy queda pendiente com nós pessoal vez que nós também tem 10 horas aqui meia hora ela está junto com Giovanni e também Charmin riba na live que está de Shining Light e a plataforma entrevista com agora Neti Atsubi essa Neti está mescos comigo e ela assim a minha pergunta aqui dentro de parte bolida pero olha me bola também mira nada outro de parte Neti também
é terrible notícia, bande notícia, que notícia, continuamente está on the ball com o qual está passando. Então, pensei, me dita bom para nós. Você brainstorm mudado assim aqui. Riba é o último desenvolvimento. Aqui, para mim, está o Franco, a grande maioria parte do qual nós apresentamos, mas não tudo. So, começa a meter mulher branca e me traz, mas não sabe na metade. Sabe, me lhe tá? Não sabe na metade que me tinha hora minha atenção aqui também para coisa que mais importante no momento não é. Neti contar com a aí. Bom, Javier. Bom, vai bom. Com a então vai bom. Sim, Joanne Krebs, sim, se você tem Silvana, seu número de telefone, mande para nós. Graag, nós vamos conversar com ele. Se você tem seu número de telefone, mande para nós. Então, wat ga je seu comentário, Neti? Seu último comentário? Aí. Uma de entrevista com Neti, como é a reunião desse aqui? A falar do passado. Nada particular. Nada particular, dat hadden we verwacht. We worden met in de bubisa ku muito seguro que o knop está bem back, pero tá se nataco se a constelação a decidir que nanta vai para informador de partij van de A. Anto ora eta vai começar com a parte e se Rutte bem back of não VVD tem a maioria e te ainda lo qual que imponeta que o knop está bem back como staatssecretaris. Ja. Dus het gaat erom de maioria de VVD, dus Rutte T of Noteis, knop está bem back para CDA, como staatssecretaris e trabalho seguir. E se nós escuta bom também e parte da reunião da Tweede Kamer, ja, não está sostener knops. Sim. Estava um debate bom e claro, debate mais lógico que está aqui no Portinho. Knops também 100% de sustém. Bom, não talvez parte aqui que bisa que lá nós confirmamos Herman tem tabira, tem willing tabira informador novo de PI van de A. Olha, me quita esse acurato. Te quero door que Sim, é também nosso John Land. Bom, mas aqui é share screen para evitar que rala mais internet. Mas logo mais por dentro pantalla hoje tá informador novo que vai dentro olha aqui para PI van de A. Então nós percebemos na babisa que Marco Rutte su regresso of matende agora tem auto vindo bem as minhas também logo me escuta de auto não me ganha me estava escutando MPO 2 agora tem não babisa que por ter possível outro primeiro-ministro na caminho então na mencionar em nome senhora sim na mencionar em nome sim também tá alto ding of também tá bom mirando ding PVD indicando que essa aqui para escapar tudo e último ataque na Coutinho Barroto. É interessante para mim que se mira também caminho do ponto de Rutte, que se está dentro da Câmara mesmo, que se a vez que dentro da Câmara, que se não vem bem como primeiro, que se está disposto a sentar de banco de oposição. Me está combatendo a pergunta aí, a vez dentro da Câmara. Sim, mas entender, pero Rutte não estava aí assim com você. Não, Rutte está muito bom de nível P e não estava assim ele. Segundo ele, não, a mim não pensa assim, pero segundo ele, dentro sua mente é coisa está muito bom. Parlamentário não mais anto oposição seguro, não? E trabalho Unilever back agora. Na minha visão coisa, não? Me pode comparar Marco Rutte, anto tomá-lo como coisa positivo, já não? O que ela fez berta. E ganha que está contestado usando a palavra magistral. Bonota escapa for the nang ta drive swipe ora kuchari about that being awe. Anto que Rutte a dengiba outro fase de possível ganhamento de Rutte de reunião semana passada. Rutte, mas não diz ela trai eromheen, sali a for
maneira nada não passa. E maneira aqui botinho respeito Sim, em dentro política. vista, não? Dentro vista, sim, no cinco Sim. vista, sim, a sombra. E comunidade mesmo está roupa fadada de comunidade não que mire, mas compreender que esse não mesmo que vota pe não que mire ele mais com 1 milhão de gente, eta bisa, eta tem direito de queda para somar 1,9 milhão de gente a vota pe, a wel 1 milhão acaba a demonstrar of a bisa com não tem mestre de mais. E junto que sei, ture outro ainda não, dus het vira uma totalidade bastante grande, mas o problema está que o bestuur de VVD está sostener Rutte e não a comissão sali de lá, que bisa que o Rutte não quer, e o Rutte não quer para queda também. Então, e não é problema da cinta, pero a mim te quer que a pressão de comunidade virando também dia para dia mais grande e mais que o bestuur, e lá nós bisa capitalista, ku tur ende nang invisionista nang tur sei nang kepa bo queda pa sota combini nang op een gegeven moment en nota bij queda sostenible mas dus na dingo wa kon anta hasi pero verdad ta papia ku ting senhora Eden Bulpen anto quizás ta e senhora ta bira pero e senhora kurota ta mangri babarica hopi bom mesco outro dus e senhora lobini gewoon eigenlijk pa cumprir, lo cual como Rutte mesmo está tem com hasi, pero já como por isso ainda não que Rutte mais, onde orei tá vindo com gente diz como camuflagem, pero Rutte está queda em achtergrond. Sim. Lo que mais ilustrava hoje o artigo que sale em AD anteayer, kami na indicar que segundo a peiling aqui na Holanda, VVD lo pode perder 6 assentos com o acto de Rutte aqui recentemente. Agora, tem comentário interessante que não sem VVD não tem governo. Essa é a verdade, mas o ponto está quando está assim que Rutte para não vir com um task para Rutte, mas não vir para você. Essa é o qual, segundo entre outros, tá, mas mirava por um artigo um pouco de Jonge Raad de ChristenUnie, pero is een die D66 e de CDA e de VVD também a doen een punto de vista, pero ChristenUnie sim a saca nos visa coisa bastante fuerte que apone os Segers dat tem que bati retirada hala atrás back para os Segers não vai pro emoção de semana passada. Então, esse aí é jongeren vleugel die ChristenUnie a sali fuertemente contra os Segers, que sostém de total de membresia de ChristenUnie, quando os Segers alsnog dat in hala atrás bisa, não vai ter informação of in ieder geval sostenimento de governo mais que cuida do minoritário, passo esse também satin, que por forma seu gabinete, pero que sostém de partido, então ChristenUnie me será hala atrás, se man passar sobre e vleugel de governan abisa, não. Sim, correto. Então, esse está assim, é o panorama mais interessante ainda. Então, hecho taco de lo forma, lo que da claro basta ali, pero Teco ainda se é nota formal, não, me primeira que não lo forma, pero falta bastante, eigenlijk que falta bastante pida, então minosa onda eta vai hanhe ainda, com eta vai hanhe, quem te vai donar, sequer é sustento para um governo com assinatura minoritária, minosa quem te vai assim, dus e não tem governo ainda, sim. Anche quella manda. Me primeira não lo forma, pero não lo queda rato mais den dilema que não está aqui. Então, esse tá pone sim, que eu te lo quero demissionário rato mais. Então, den wege demissionário aqui, tá wega, e me retém mais double, você não dá, Não. Não? Ok. Se den wege demissionário aqui, tem wega mais bonita mesmo, eu tô ganhando, porque como bem hoje aqui, esta parte de Câmara, então, a vez do ministro-presidente, que mendi, essa conta hunga e wega aqui com su wega de palavra, então, se está pone que te hasta essa informação tarde um pouco mais, mais largo, esta queda com touches in the handen para tempo de partido VVD, então, consequentemente, esta busca format ou formulário para poder vir back mais milhão, mais lié possível. Então, maneira visa para poder ganhar bota papel é segundo a mim com a percepção de
di Corsao. Ora No, bisa no, kita. no, mi te papia, No, mi a tanto base porque do qual mi lagami descontravo com a posição de Corsao, no sentido que você visa que usa palavra, ele ouve mais forte. Aqui na Holanda não vai assim, né? No, pero botingo comprende que a mí lo que me está proponiendo explica, lo cual me escucha por de media na Holanda, então, é de explicar o mais minho com a mim. Eu wege de missionário aqui te bezig, o wege de lobby que tu vai, te zit um feit, Até coi. one mundo den Até coi. wege de missionário. Ja, até coi, pero esta zona outro, ora que o bisa, que ele bini mais forte ele não vai bini. E não por bini mais forte, pero você aqui que ele vai hasisi, queda dentro sua posição. Dus no que menos que vira mais forte, mas esta tour debe que por ting eigenlijk esta abau pero esta mostrava que esta queda. Então aceita outro coisa fora que vira forte. E porque era 4 anos mais tá, me sentar riba estudei pero sem respeito de nenhum gente, então e não tem conhece tampouco. E não está. Sì, però den wege di politica e gente che está e non ti interessata in e cose tampoco. Gente che ti interessata solamente de poder. Nada outro. Ja, e en dat poder. is senhora su nome, se porque eu busquei Ankie Broekers Knoll. Sì, a te nome, mi stavo buscando che mi non può niente, ma è come Por isso man passar meeting e tepa aqui Ankie Broekers Knoll. Por isso também vira e prome minister de Holanda, senhora. Hobby bom com Rutte. Hobby bom mes. Anto e bestuur die CDA, die VVD, sorry, lo sostener também. Se acaso e costa no sigue um plano panang. Ja. Olha, assim aqui. Senhora, em verdade, também vai. Mi não tem nenhum artículo na holandesa. Ok, sim. 23 de novembro de 1946, ela nasce. Anto estava secretário de Estado de Justiça, de 3 gabinete Rutte voor die 1 de junho de 2019. Anto é também membro do partido VVD, mas claro, por 2001 em diferente função executivo, muito gente que tem sua preparação. Anto, esse não, é possível. Piano di VVD dus, ja. Sorry. Sì. Aqui não, se tu rende de preparação, sorry. VVD te conheci, e così, sorry. Tur partido eigenlijk, pero VVD is um mais conhecido com preparação tot en met. Tot en met. Echt. Nós está, na minha acumulada, net metade tentando pendiente para nós dentro de outro estúdio, caminho com nossos colegas na casa, claro, para começar, não também já com invitado rato. Chama que pisa você nós trabalhamos nos best para outros mangos que me digo aqui dia reunião sigue e horário para acho nós para transmitir essa aqui também para você outros mangos que Carolina van Wijk gosta bisa Edi Schippers portar pero minta querer sino minosa matende anche foi semana passada minosa de Edi Schippers Edi tava ex-minister de salubridade minosa segundo pero Edi tava minister sim. Ok. Segundo passou para nós estava tendo bastante situação com eles que por aqui também dia que estava da ministra agora que você leu Ok. Falso são daí sim você me que sim correto sim e estava tendo uma affair com o assunto de verzekering, né? Agora così. E assunto di Javier tá Kiko passa com a pantalla. E assunto di que vou ter que pagar a verzekering e tudo é assunto tá para ter trabalhando com eles que por um tempo.
Ja, VVD dat atrás, pero ja. E pressão também tem outro partido não. Eu vejo que tá vai ronda em denagem, dus nós não aqui que tá vai passar, pero em ieder geval o ponto tá, chonan com maneira e costa pintar te com a hora aqui, nós também que dá com knops período mais, para sobrar, mientras que o VVD é que lo tinha vai carga e parte de governo, se tá nanti assinatura, anto ma compreender que Mark pedi avisa acaba que knops queda para staatssecretaris de Koninklijke Relaties, pero se acaso CDA caia for, toch é por a apelação riba knops, como o knops está dentro da Câmara também, é por assim staatssecretaris sowieso. Dus te aceita realidade e se a mim escuta, te caminho como escuta a war situação da Eerste Kamer tá Rosa Müller é um pouquinho interessante, então me bisa interessante para somar a mim tem egai aqui. Houve na apuração, mas se tivesse você ele maneira costa, para somar houve de uma situação atual, de acordo com de 2010, agora com seu rapport Rosa Müller cultura sem não. Egai que assim yang estranho para conosco of ser dealang of negociar of wat dan ook amino ahaya que nunca nos beneficia maneira me está voor de maneira a beneficia voor de tour e kostan ku ila kana hasi zogenaamd namens pa Corsou of pa Islanang. So awe het in grootste man de Eerste Kamer hunga moralista te bisa kos maneira nanta anto sino te lubida e kostan di antes. So me kostan di antes tem consequências te ku awe. Bang finalizar, nosso colega não está pendendo para não começar. Amanhã que eu que nós temos aqui já de sempre 4 horas de plataforma de entrevista que nós vamos conversar com ele sobre vacuna, então mais claro tópico muito interessante. Nós esperamos que abordar o tempo com nós amanhã que eu que 4 horas da tarde, né? Até amanhã. Até amanhã, José. Tchau.